secular influence. Goedenavond, dames en heren. Welkom in het Kenniscafé van februari alweer. Op de fiets hierheen zag ik dat het eerste kwartier van de maan boven ons hoofd staat. Het is eindelijk weer eens helder. Er ligt geen sneeuw, gek genoeg. Maar toch, welkom in deze winterse aflevering van het Kenniscafé dat vanavond in het teken staat van de kraakbare wereld. Als wij de boel goed versleuteld hebben, hoe kraakbaar is het dan, zou je kunnen zeggen, dat de vraag voor vanavond is. We gaan dat bespreken met een aantal gasten. U heeft ze waarschijnlijk al aangekondigd gezien. Voordat we dat gaan doen, wil ik eigenlijk een paar dingen even qua huishoudelijke mededelingen doen. We zijn hier in de Bali, maar we zijn ook op planeet Aarde, waar internet een belangrijke rol speelt. En er is hier een videolink, waardoor wij live op internet te zien zijn voor mensen die dachten dat het wel sneeuwde en dus thuis gebleven zijn. Maar dat betekent een paar dingen. Ten eerste, u bent zichtbaar als u hier zit en spreekt. Ik weet niet precies wie u bent, dat gaan we zo nog proberen uit te vinden. Maar realiseer u dat dat zo is. Het tweede is dat als u iets wil zeggen, en dat willen we heel graag, want dit is een avond waar we praten met de zaal en de sprekers, en die ook nog weer met elkaar natuurlijk, dan moet er ook geluid bij zijn. En wacht dus even in dat geval als u iets wil zeggen of vragen, tot de microfoon bij u is. Dan kan iedereen hier het verstaan, maar ook in Noord-Korea. Het is hier een café. Dat is misschien een iets ander café dan u gewend bent, maar toch. Er is hier een bar, die is daar. Het is een do-it-yourself bar, een zelfbedieningsbar. En we vertrouwen erop dat u daar, laten we zeggen, eerlijk mee omspringt. Het is niet gratis. En verder kunt u wel bedenken hoe u dan moet betalen. Bijvoorbeeld niet met een chipknip. Wat dat betreft vroeg ik mij wel even af wie u bent, voordat we echt losgaan met het programma. Wie u bent, ja, wij zijn de Bali, de Volkskrant, Science Center Nemo en de KNAW, de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappen. Maar wie bent u? Ik vroeg mij af, wie heeft er hier geen smartphone? Wie heeft er wel een smartphone? Ja, ik weet niet wat de rest doet dan. Ja, kijk. Heel goed. Wie heeft er een OV-chipkaart op naam? En wie heeft een anonieme? En wie heeft er bewust een anonieme? Oh, het zijn bijna dezelfde, maar niet allemaal. Dat is interessant, interessant. Een anonieme AH-kaart. Ja, goede vraag. Wie heeft er überhaupt een, hoe heet zo'n ding? Een bonuskaart. Jemig. Oké, wie heeft er bewust geen? Oké. En heeft u er wel eens last van gehad, van die bonuskaart? Wie heeft er lol van? Oké. En dat gaat dan over dat je bonus krijgt, ja. Wie is er wel eens op reis geweest van de bonuspunten? Air miles, dat soort dingen. Ook dat nog. Geweldig. Oké. We vroegen u bij het aanmelden voor deze avond, als u dat tenminste online hebt gedaan, ook naar een e-mailadres. Wie heeft zijn echte e-mailadres opgegeven? En wie niet? Er was iemand die eindigde zijn e-mailadres op nse.wtf. NSE, what the fuck. Wie was dat? Hartstikke leuk. Ik hoopte dat we elkaar zouden tegenkomen. Oké. Goed, we gaan denk ik toch maar beginnen met deze avond. En behalve, u merkt het al, dat we proberen een los toon te houden, moeten we met elkaar ook afspreken dat we het niet technisch maken. Ik weet dat er hier veel mensen zijn uit het veld, of in ieder geval die, laten we zeggen, een technische blik op de zaak hebben. Maar we gaan hier geen hogere wiskunde doen, behalve als het echt niet anders kan. Zullen we dat afspreken? Ben ik er ook blij mee. Een avond over cryptografie en het kraken van cryptografie begint zoals alle kenniscafés met de column van Maarten Keulemans. Maarten, ga je gang. Mijn microfoon het doet. Ja, hij doet het. Goedenavond, dames en heren. Ik wil u een parabel vertellen.
In een land hier ver, ver vandaan leefde eens een wiskundige die Bill Binney heette. Zou je hem hebben? Een van de slimste wiskundigen van het land was Binney. En dat kwam goed uit, want zijn land had heel veel vijanden. Aan Binney was de taak om uit te vogelen wat die vijanden zoal uitspookten. Op een dag had Bill Binney een geweldig idee. Als we nou eens alle telefoons van de hele wereld afluisteren. En alle telegraaflijnen en telexen en sms'jes en e-mailtjes. Al kwam dat trouwens pas wat later. Ja, maar de privacy dan, vroeg iemand. Maar daaraan had Bill Binney gedacht. Kijk, je hoeft helemaal niet te weten waarover de gesprekken precies gaan. Als je maar weet wie er praat, met wie en hoe vaak. Dan kun je de knopen in het netwerk, dus de mensen die de telefoongesprekken voeren, die kun je geheim houden. Die kun je met een algoritme versleutelen, zodat hun identiteit geheim blijft. Pas als je ergens een verdacht patroon ziet, bijvoorbeeld een telefoon die heel vaak naar de vijand belt, dan ga je eens kijken wie er achter een knoop schuil gaat. Zo gezegd, zo gedaan. En het werkte. Toen de vijanden van zijn land Tsjechië binnenvielen, was het Bill Binney die het zag aankomen. Toen in Vietnam het Tet-offensief uitbrak, voorspelde Bill Binney het tot op het uur nauwkeurig. Zelfs toen een zekere Osama Bin Laden steeds meer macht begon te krijgen, was Binney een van de weinigen die het doorhad. Want Bin Laden zat achter een van die knopen die zo verdacht was dat Bill Binney hem had ontsleuteld. Maar toen kwam de kwade dag dat Bill Binney een nieuwe baas kreeg. Die wou het helemaal anders doen. Dus stuurde hij Bill Binney met pensioen. En besloot, we gaan een nieuw systeem maken en we halen alle versleutelingen van die knopen af. Weg met de encryptie. Voortaan wil ik iedereen ter wereld kunnen afluisteren. Pas veel later, toen een zekere Edward Snowden er wat van zei, werd het weer een beetje rustig. De moraal van dit verhaal, dames en heren, is niet dat managers dom zijn of encryptie onveilig. Nee, het is dit. Het zwakste punt van de cryptografie is gewoon de mens. Je kunt nog zo'n goede sleutel hebben als je een nieuwe baas krijgt die je smeert, geef hier die sleutel. Ja, dan heb je daar helemaal geen hout. Want het geval van Bill Binney staat niet op zichzelf. De e-mails van ClimateGate, weet u nog? Die kwamen op straat te liggen nadat iemand ze ouderwets jatte. De paspoortgegevens van Obama, Poetin en Cameron, die werden vorig jaar openbaar door een vergissing van een douanebeambte. En de geheime oorlogsdocumenten uit Irak kwamen online te staan nadat iemand ze had gelekt aan WikiLeaks. Dit lijkt mij iets om vanavond in de gaten te houden. Sleutels maken mag dan het werk zijn van wiskundigen, je sleutel kwijtraken of vergeten of gewoon in het slot laten zitten. Dat kan iedereen heel goed. Dank u wel. Maarten Keulemans. De menselijke factor. Heel goed, Maarten. Dank je wel. Goed, wij gaan onze gasten op het podium halen. Om te beginnen wilde ik Tanja Lange vragen. Tanja Lange. Hoogleraar. Ze mag best een applaus, hoor. Ja. Verbonden aan de Technische Universiteit in Eindhoven. Met een lang verleden in cryptografie. Ze liet mij er straks haar portemonnee zien. Dat is geheim, maar dat blijft ook onder ons. waarin zij twee velletjes aluminiumfolie heeft om haar bankpasjes af te schermen van gretige luisteraars. Mocht ik dat zeggen? Dat is fijn. Oké. Er is een kleine complicatie. Tanja is Duits, spreekt voornamelijk Engels. Merkwaardig. Wij hebben afgesproken dat ik Nederlands spreek en dat zij in het Engels antwoord geeft. And we're going to see how long he lasts. Yes. Ah, daar heb je het al. Goed, dat kan dus een probleem zijn qua taal. Niet barrière, maar meer in meegaan met. Mochten er problemen zijn met dat iemand behoefte heeft aan een vertaling van een en ander, dan horen we dat natuurlijk gewoon. Maar ik denk dat het wel lukt met het publiek dat ik hier voor me zie. Tanja Lange, je hebt een groep studenten, promovendi, et cetera. Hoeveel mensen zijn dat in Eindhoven? So we are three professors in my group, then there's Daniel Bernstein, who is another professor who has his own group, and together we have around 10 PhD students, two postdocs, and there's, well, lots and lots of master students, and four master students, and some are in the audience. Oh, die zijn allemaal gekomen ook? Not all, no. Nee, ook otherwise niet you wouldn't fit. Ze krijgen er geen punten voor. Dat niet.
Oké, Tanja Lange, onderwijs in cryptologie, encryptie, misschien ook kraken van encryptie, want dat hoort bij elkaar. Ja. Hoe moet ik me dat voorstellen? Zitten jullie in een beetje zo'n donker kamertje achter computers? So it's both of it. So I come from a mathematics background, so there's a lot of thinking about how you make algorithms. But then before they can get onto your computer, they also have to be implemented. You don't want to get a sheet of paper with some instructions. Step one, throw a die many, many times. Note the numbers. No, you want to push a button on your computer and say, yes, now go. So what we do is basically all the way from designing it to implementation to getting it somewhere close to your computer. But we are not the ones who design a pretty interface. We're not the ones building a GUI, a graphical user interface, which has the pretty buttons. That's where we need people who have more of the human touch than we do. we do, on the other hand, also try to break those. So if we have the feeling that something is most likely not quite as secure, then we might take one of those pretty things with buttons and figure out what's behind it. And then, again, with lots of implementations, throw some computers at it and then see what we can get out. Okay. So. Je bent hier voor een belangrijk deel, en daar gaan we het straks natuurlijk uitgebreid over hebben, omdat je je al jaren sterk maakt voor cryptografie die niet alleen nu veilig is, maar ook in de toekomst veilig is. Dat is een van jullie focus onderwerpen. Ja, post-quantum cryptography. Post-quantum cryptography, zoals het in het Nederlands ook heet. dan hadden ze me weer. Cryptografie voor na het kwantumtijdperk of voorbij het kwantumtijdperk. Dat kwantum dat gaat natuurlijk een belangrijke rol spelen, ook vanavond. En dat zullen we natuurlijk eerst maar eens even goed duidelijk moeten krijgen hoe dat dan in elkaar steekt. Want met de kwantumwereld die dicht bij onze echte wereld komt, is er met name op het gebied van de cryptografie ook een probleem aan het ontstaan. Een van de mensen die daar veel van af weten is Harry Buurman. Harry, welkom. Van het CWI. Harry is van het CWI, het Centrum voor Wiskunde en Informatica. En klopt. Vooral van de I, van ja, de Informatica. Niet van het Centrum voor Werk en Inkomen. Maar nee, hè? Nee, die niet. Krijgen jullie veel post van, dat, van die instantie? Nou, dat was wel zo, ja, dat ze dachten, oh, werk je daar? Maar het is ja, toch een ander instituut. Klopt. Oké, okay, dus niet het Centrum voor Werk en Inkomen, maar het Centrum voor Wiskunde en Informatica. Ja, voor de duidelijkheid, toch maar even nog. Ja, je houdt je bezig met, laten we zeggen, ook die toekomst van de cryptografie, maar meer vanuit het oogpunt van een aantal mogelijkheden die aan het ontstaan zijn technisch om de huidige cryptografische systemen of een aantal daarvan onderuit te halen, open te breken, et cetera. Ja, nou in het bijzonder ben ik heel erg geïnteresseerd in die quantumcomputer waar je het net al even kort over had. Ja. En met name wat je daar allemaal mee kunt. En een van de dingen die je daar erg goed mee kan, is het kraken van codes. Van codes die we allemaal nu gebruiken. Ja. Als je die quantumcomputer nu zou hebben, gelukkig is hij er nog niet, maar als hij er zou zijn, dan zou je een gedeelte van die codes kunnen kraken. En ik ben geïnteresseerd daarin, maar ook in wat je nog meer met die quantumcomputer allemaal kunt doen, want dat is niet zo duidelijk. Ja, oké. Okay. Je gaat straks over je nieuwe project, denk ik, meer vertellen, over Qsoft. Ja, dat, over Qsoft, ja. Dat gaan we zo doen. Ik vroeg mij af, jij vertelde mij laatst, was ik bij je voor een verhaal voor de Volkskrant. Toen zei je, ik heb geen smartphone. Dat heb ik wel. Heb je wel? Ja. Maar die gebruik je nooit? Ja, zeker wel. Oh, toch wel? Ja. Is dat safe? Ik denk dat je iemand anders... Oké. Okay. Die net binnenkomt trouwens, Ronald Kramer. Oh, die is er die, ook? Ja. Ja, oké. Okay. Heel goed. Er is vast nog een stoel voor hem. Die heeft geen smartphone. Jij hebt wel een smartphone. Ik heb er wel een, ja. Ja. En ook zonder, met zeg maar, onbezwaard gemoed? In zekere zin wel, ja. Ergens in mijn achterhoofd dan knaagt dat wel een beetje van, is het allemaal veilig? Maar ja, ik heb ook geen zilverpapiertjes om mijn creditcard heen. Oké, okay, mensen, pak hem. Ja. Oké, okay, Harry, we gaan zo verder over die quantum computing. Ik wilde ook Erik Pol nog vragen. Erik Pol van de Radboud Universiteit in Nijmegen. Leert daar studenten te hacken? Onder andere. Of om systemen open te breken, te kijken hoe ver je kunt komen met het ontfutselen van informatie of het leeghalen van bankrekeningen, laten we het maar even zo zeggen. Is dat echt wat jullie doen? Of is dat maar de mythologie eromheen? Nee, een deel van het werk wel. Uiteindelijk de enige manier om te kijken hoe veilig een systeem is, om te kijken van of je het kan kraken. Ja. En, dus dat moet je een keer doen om te kijken of het echt veilig is. Ja.
Dat is niet een vak wat je volgens mij zomaar leert op de universiteit. Hoe heb je het zelf geleerd bijvoorbeeld? Ja, het is vaak gewoon een beetje puzzelen en creatief zijn. En ook vooral wat dan out of the box in goed Nederlands heet. Dus out of the box denken. Dus dat je vaak wordt een systeem toch met een bepaalde tunnelvisie neergezet. Ja. En als je dan dingen doet die waar mensen helemaal niet aan gedacht hebben. Ja, dan vind je soms fouten. Maar je vindt soms ook fouten. Ik denk omdat het gewoon is dat je de eerste bent die naar een systeem kijkt buiten de ontwikkelaars. Ja. En dan heb je wel eens van die momenten dat je broek afzakt. Dat je denkt van, hoe hebben ze dat nou weer zo ja, een van die afzakmomenten, mag ik het zo noemen, was bijvoorbeeld rond OV-chipkaart. Daar waren jullie naar aan het kijken en dat bleek eigenlijk... Daar hebben we toen vooral twee afstudeerders zijn mee begonnen om daarna te kijken. Ja, vertel het verhaal even. Wat was de inzet en wat zag je uiteindelijk? De inzet was eigenlijk dat ik wilde gratis parkeren op de universiteit. We hadden een personeelspasje gekregen en we moesten ook als personeel betalen voor parkeren. Dus dat leek een leuk afstudeeronderzoek van, kun je kijken of we gratis kunnen parkeren? Ja. En we hadden dus ook we hebben ook een afdeling fysica die geholpen heeft met antennes en allemaal moeilijke dingen doen die zij kunnen. Ja. En die wilden ook graag meewerken. Oké, even heel kort, dat waren pasjes met een elektronisch systeem dat toegang gaf of niet? Ja. Wat hebben jullie daarmee gedaan? Nou, dus die studenten en uiteindelijk zijn medewerkers zich mee gaan bemoeien. Die hebben gereverse-engineerd, gekeken hoe het systeem werkte. En ze gebruikten dus niet een van de klassieke bekende algoritmes, maar iets wat ooit eens iemand bij Philips zelf heeft bedacht. Ja. En ja, dat is meestal niet zo'n slim idee en dat viel dus heel snel om. Ja, ja. Dat was een zwak systeem. Ja. Jullie hebben er wel veel goede sier mee gemaakt. Ook heel veel juridisch gedonder en overleg met het college van bestuur van of we dat nou wel echt moesten publiceren. En het antwoord was ja, want anders wisten we het natuurlijk niet. Nee, dus die hebben op zich wel achter ons gestaan, maar dat geeft toch veel. Ja. Daarna een van die studenten die is verder gegaan als promovendus. En die heeft daarna nog een keer naar autosleutels gekeken. En dus voordat iedereen rechtszaken tegen Volkswagen begon, begon Volkswagen een rechtszaak tegen ons. Omdat wij niet mochten zeggen dat die sleutels niet goed waren. Ja, en wie heeft er gewonnen? Na heel veel juridisch, ik denk de juristen, want er is heel veel geld aan uitgegeven. Ja. Maar even qua zaak, wie won het? Nou, dus uiteindelijk na 2 jaar procederen is er 1 regel uit een artikel verdwenen. En dat was ja. En daar stond toevallig het merk Volkswagen in. Nee, dat merk Volkswagen werd volgens mij helemaal niet... Ja, er waren, ik geloof dat 7 fabrikanten van auto's dezelfde spul gebruiken. Dus. Ja. Oké. Maar dat is het soort toch tamelijk praktische zaken waar jullie bekend om zijn als groep in... Dus aan de ene kant proberen we een nieuwere systeem te ontwikkelen, maar we proberen ook... Ja, soms praktisch eens een keer te kijken van hoe veilig zijn bestaande systemen. Ja. Als iemand bij jullie afstudeert, moet hij dan beloven dat hij het niet voor kwaaie zaken gaat inzetten? Dat nemen we wel meestal serieus. Ook omdat we weten dat soms kun je publicitair heel snel heel veel ramen ingooien die je nooit meer dicht krijgt. Dus daar proberen we wel verantwoord mee om te gaan. Oké. Dus, en als je ethisch hacker wil worden, zoals dat heet, dan kun je ook bij jullie terecht. En dan hou je je netjes aan de dingen die wel mogen. Ja, je kunt gewoon zelf een beetje hobbyen. Dus, Zelf een beetje hobbyen. Oké, kan. En als je dan een, laten we zeggen, Russische oom hebt die daar wel wat geld in wil investeren... Ja, dan dat is een ander carrièrepad. Dat is een ander carrièrepad. Oké. Je hebt zelf niet de verleiding gehad tot nog? Nee, daar zijn we te laf voor. Dus, Te laf, oké. Wie zijn er eigenlijk hackers hier in de zaal? Of hoe noem je dat? Ja, dat zeg je natuurlijk niet hardop. Wie zit er naast een hacker? Nee, ook niet? Oké. Wie is er geen hacker? Ja, dat is... Is nu de rest wel hacker? Misschien. Ja, oké. Okay. Goed. Nou, dat zullen we zien. Goed, we gaan het hebben over laten we zeggen, beveiliging van data, van gegevens, van elektronische data, om wat preciezer te zijn. En daarvoor wordt cryptografie gebruikt. Ik denk dat we eerst moeten proberen vast te stellen hoe dat nou eigenlijk werkt. Hè? We hebben data. Hoe kun je die beveiligen met cryptografie, met geheimtaal? Tanja, kun jij ongeveer vertellen hoe dat werkt? There was this promise not to use math unless I really have to, right? Yes. Klein beetje. No, okay. So what you would like to do in the physical world is put all the information into a safe and just lock it, and you're the only one who remembers the number combination.
And now what you want to have in the data world is that when you write data to your hard disk, like you have an external hard disk and it has a sticker on it saying encrypted, then you expect that the same happens, that you're the only one who can ever reopen this disk. Now, what the crypto is doing is, we call this algorithm, so that's basically like a cooking recipe. It says, do this, do this, do this, do this. And now, unlike a cooking recipe, you can also undo it. But sometimes the doing is much easier than the undoing. So think about like when you make a cookie dough. You're putting together like your flour and your sugar and your eggs and your butter and you mix it. There's no way you can easily separate those until you have a fancy chemistry experiment and you can actually separate them. So lots of the crypto algorithms do something similar, that we have what we call a one-way function. Putting it one way is easy, separating is hard. And so this is what we use when you don't just want to put crypto or secure data on a hard disk, but want to send it over distances. Now, the tricky thing where I don't really know a nice analogy in cooking or general words is that we have some secrets which can undo the cookie dough. Mm-hmm. So that's where my analogies stop. And I have to talk about secret. Math. Yes. Je bedoelt met geheimen, bedoel je dan wiskundige vraagstukken? So in our case, it's not flour and cookie dough and whatever, but one of the algorithms, and I guess you're going to use it as an example of what you can break, is called RSA. And when you look on your browser, when you go on the internet, and you click on this lock symbol, you get this pop-up, at least under Chromium, it's a pop-up, under Firefox, it's an extra window, and it tells you all kinds of three-letter abbreviation. Now, three-letter agencies, that's usually NSA and so on, but this is good things, this is crypto things, and one of those is RSA, which are the initials of three mathematicians. Back then, you couldn't be a cryptographer because cryptography wasn't really anything that the public was doing. So 1977, Rivest, Edelman, and Shamir were working on this algorithm, and they noticed that when you take two big numbers and you multiply them, that's a very easy combination. That's like making the cookie dough. But then factoring, coming up with those two factors, that's pretty hard. Mm-hmm. Now, if you give me any number, say 16, that's very easy, 2 times 2 times 2 times 2. But if you take a number which has 1,000 bits, that's a lot of numbers, that's like 10 to the 30, so it's a really, really big number, then this is really hard to do. However, if you remember what the two numbers were, that's your secret. You remember simply all the ingredients. Mm-hmm. And when you know the ingredients, you know what to look for. And so RSA is like the most used crypto system on the internet. And by having this one-way function, multiplying the numbers is easy, breaking it apart is hard so far. Looking at Harry because he's going to attack us in a moment. This is what we use to encrypt numbers. Then there comes a whole lot of mathematics. What I've told you so far is how you build a key, how you build a system, and then how you use it, your computer knows. And as long as you remember, or some bit in your chip remembers those primes, then you can always unscramble the whole thing. Yeah. And if Eric does the same on his computer and tells me his big number, I can use it and send him data that only he can decrypt. Yeah. And vice versa, he can send me stuff he can encrypt to himself for later. So this is like... Yeah. En dat RSA, dat is een systeem. Het wordt volgens mij heel veel gebruikt. Is er aan te geven hoe groot dat is in het internetverkeer? Like from the internet, like more than 70%. Yeah? Yeah. So it's a majority of all internet traffic. There's basically, you need one of those systems which are hard to undo. Yeah. And the competitions is RSA. And then there is elliptic curves and Diffie-Hellman. Yeah. Those words you might hear a bit. Diffie-Hellman is ook zo'n systeem. That also two people, twee mensen. Yes, yeah. Diffie and Hellman. Yeah. And those systems are in the coming, and they're getting more and more volume. So if you're on a Chromebook and you're connecting to Google, you're going to use elliptic curves. Okay. But daar merk je eigenlijk niks van, of wel? No. Nee. Your computer is doing all that. Yeah. And I'm happy about it. Je bent gelukkig. I'm happy about it because I work on that. Oh, okay. Goed, dus het is een belangrijk ding, zeg maar, voor als ik e-mails wil versturen, wordt dat... E-mails, je online banking. Ook je betaalpasje. Ja. Betaalpasje. Je paspoort, je ID-kaart.
je rijbewijs. Ja, dat paspoort, dat vind ik trouwens wel grappig. Ik ben heel naïef in dat soort dingen. Ik denk altijd, mijn paspoort is toch gewoon een boekje. Hoe kan dat encryptie bevatten? Nou, in je paspoort zit ook een chip, een contactloze chip, net als bij de OV-kaart. Ja. Iets beter beveiligd dan de OV-kaart. Dus als ik daar naar die vriendelijke marechaussee loop, dan haalt hij dat langs een machine waarin hij kan zien. Ja, en dat... Wat kan hij eigenlijk zien? Dan krijg je een kleurenfoto. Ja. En alle gegevens die afgedrukt zijn op je, ook in je normale paspoort zijn afgedrukt. En dat is dus getekend met zo'n RSA-handtekening, om te bewijzen dat het echt is. Ja. En een vingerafdruk hoor ik hier ook. Staat die vingerafdruk er ook op? De vingerafdruk zit er ook op, maar daarvoor moet de douanebeambte zich authenticeren tegenover het paspoort. En een certificaat geven wat... En dat doet hij allemaal in die blik en... Mijn indruk is dat ze meestal niet de vingerafdrukken uitlezen. Nee. I don't know about you, how suspicious you look to them, but for me, they usually look at the picture. They don't even put it on the reader and say, oh please. Ja, ja. Maar als ik bijvoorbeeld in een niqab zou komen, dan is dat misschien een ander probleem. Wouldn't suit you too well. Oké. Sorry? They can read all the data. Ja. The machines are authorized to read it, and yes, the fingerprints need something else. Maar het gebeurt niet voortdurend. They can. If your chip is broken, then you have a problem. Particularly if you go to Australia, some other countries are a little more relaxed. Okay. Goed. It doesn't happen that often. We hebben denk ik even heel kort gehoord hoe het in principe werkt. Het is eigenlijk iemand vertelde het verhaal van een hangslot dat je open opstuurt, iemand doet er zijn informatie tussen en sluit het en stuurt het terug, dan kan het niet open, behalve als je de code van het hangslot kent. Hè. Dat verhaal is het ongeveer. En dan ben jij Alice en hij is Bob en dan hebben we een beroemd verhaal uit de cryptologie te pakken. Alice en Bob en Eve, dat zijn de hoofdpersonen eigenlijk in de cryptografie, of in het verhaal van de cryptografie. Alice en Bob zijn twee mensen die proberen te communiceren op een veilige manier. En Eve, van eavesdropping, het is allemaal Engels, probeert te achterhalen wat er onderweg gebeurt, bijvoorbeeld, of in te breken in het systeem. We gaan het niet voortdurend over Alice en Bob hebben natuurlijk, maar een van de problemen van Alice en Bob is dat er nieuwe technologieën ontstaan om bijvoorbeeld dat systeem met die grote getallen en die sleutels te breken. En Harry, jullie zijn eigenlijk op het CWI daar druk mee bezig. Ja, daar werken wij aan, of daar kijken wij naar. Wij zijn overigens niet degene die dat bedacht hebben. Nee. Maar we vinden het wel heel erg interessant en kijken wat je met zo'n quantumcomputer, want daar doel jij op. Ja, zeker. En dan ga jij even de nieuwe tech, zal ik daar nu wat over... Ga jij daar eens even ja, daar kan ik goed klein tegenaan. Nou ja, quantumcomputing, Harry Huurman legt heel kort. Het uit. Krijg ik een slide. Anders dan... kan deze aan? Ja. Komt-ie. Yes. Ja, dit is heel eventjes. Dit is het nieuwe centrum wat we opgericht hebben in december. Straks heel even meer daarover. Maar het idee van een kwantumcomputer is om gebruik te maken van de kwantummechanica. En de kwantummechanica, dat is de meest complete beschrijving van de natuur op dit moment. Ontwikkeld door onder andere Einstein, Schrödinger en nog een aantal hele bekende natuurkundigen. Bohr. Aan het begin van de vorige eeuw. En die kwantummechanica, die is heel erg vreemd. Als je gewoon naar mechanica kijkt, die van Newton met tennisballen, daar begrijpen we vrij goed hoe het gaat. Als je een tennisbal ergens neerlegt, dan ligt die gewoon op tafel. Maar als je een hele kleine tennisbal zou nemen, een elektron of een foton, dat kan je ook als een tennisbal beschrijven, dan blijkt dat het helemaal niet meer het geval is. En dan blijkt dat dat tennisballetje zich op verschillende posities tegelijkertijd kan bevinden. Dat heet het superpositieprincipe. En een heel bekend voorbeeld is de kat van Schrödinger, die jullie daarboven afgebeeld zien, waarbij de kat zowel levend als dood tegelijkertijd is. Zo gek is de kwantummechanica, die beschrijft dat zo gaat. En het is ook nog eens zo dat zo'n deeltje wat zich in superpositie bevindt, weer met zichzelf kan interfereren. En interferentie, dat kennen jullie ook wel, dat is zoiets als geluidsgolven of watergolven, zoals jullie hier zien afgebeeld. Goed, die kwantummechanica, hoe gek die ook klinkt, die wordt keer op keer geverifieerd in het lab. En dat blijkt telkens weer te kloppen. Dus die kwantummechanica, daar lijkt niet zoveel mis mee. En dus is het een
goed idee om die kwantummechanica te gaan gebruiken om computers mee te bouwen. En zoals jullie weten is de bouwsteen van een computer, dat is een bit. Dat is 0 of 1. En een kwantumbit, dat is de bouwsteen van een kwantumcomputer. En hierboven zien jullie het, die is 0 en 1 tegelijkertijd. En daar helemaal boven zien jullie een mooie artistieke weergave van een qubit. Dat is het niet. Wat het wel is, is wiskunde. Sorry, toch een heel klein beetje wiskunde hier. Wat je hier ziet is dat het is een beetje 0, een alfa 0 plus beta 1. En dat is de superpositie. Zo'n qubit is dus zowel 0 en 1 tegelijkertijd. En dan is het heel erg merkwaardig als je een qubit gaat bekijken, als je een meting doet. Als je gewoon bit meet, dan is het, als het 0 is, dan zie je een 0. En als het 1 is, dan zie je een 1. Maar bij een kwantumbit krijg je een kansverdeling. En je ziet met kans die alfa in het kwadraat krijg je een 0. En met kans beta in het kwadraat krijg je een 1 te zien. En het was ook zo dat die alfa en die beta in het kwadraat, die moesten 1 zijn. Dat is ook een wet, een eigenschap van de kwantummechanica, een postulaat. En er is nog iets vreemds aan de hand. Als je dat qubit hebt gemeten, als je ernaar gekeken hebt, dan heb je het kapot gemaakt. He, als je een nul zag, dan is het qubit, wat in eerste instantie een superpositie was, is ook een nul geworden. En dus er is ook iets heel erg filosofisch vreemds aan de hand. Door een observatie te doen op je systeem, verander je het. En de kwantummechanica zegt dat het niet anders mogelijk is. Als je die observatie doet, dan moet je het systeem veranderen. Ook al heb je nog zo'n slimme manier om ernaar te kijken, die bestaat niet. Het systeem gaat gewoon stuk als je ernaar kijkt. En hier heb ik een heel klein voorbeeld van een qubit wat evenveel 0 en 1 is. 1 gedeeld door wortel 2, 0 plus 1 gedeeld door wortel 2, 1. En als je daarnaar kijkt, dan krijg je met kans een half een 0 te zien en met kans een half een 1. En na de meting is het qubit stuk. Nou, dit klinkt allemaal een klein beetje als science fiction en vreemd. Maar nu is er in Zwitserland een klein bedrijfje, ID Quantique, en die maken dit soort qubits, zeg maar, ik noem het altijd de eerste kleine kwantumcomputer. En ik heb hier een doosje, ik heb het gekocht een aantal jaar geleden. Het ziet er gewoon uit als een klein zwart doosje. Je stopt het in je computer en dan gaat er heel geruststellend een groen lampje branden. Dus everything's fine. En nou, kan ik jullie laten zien, dus dat, hoe het werkt van binnen is hier aangegeven. Daaronder zien jullie het, hieronder, ik kan er even op wijzen, hieronder zie je hoe het werkt. Er is een laser die schijnt fotonen op een half doorlaatbare spiegel. Het is een stukje glas wat een beetje schuin staat. En jullie weten allemaal, als je naar glas van een winkel kijkt, in een winkelruit, dan kan je er doorheen kijken. Maar je kan ook, als je een bepaalde hoek hebt, de weerspiegeling van jezelf zien. Nou, dat is precies wat hier ook gebeurt. En wat gebeurt er met die fotonen die er doorheen gaan? Die gaan in superpositie er doorheen. En die worden weer kaatst. Dus hier wordt een qubit gecreëerd wat zowel 0 als 1 is. En dan staan aan beide kanten staan detectoren die meten of het foton aan de een of aan de andere kant is. En dan zie je een 0 of een 1. En dat kan ik demonstreren. Ik ga voor jullie nu, oh daar had ik ze, ga voor jullie nu even wat random getallen genereren. Daar gaan we. Helemaal speciaal voor Kenniscafé. De eerste drie enen en dan een nul en voor de rest is het allemaal random. Dus dat werkt. Het ziet er toch duidelijk dat dat werkt. Harry, mag ik even inbreken? Ja, Wat kun je er nou mee eigenlijk? Nou ja, nog heel eventjes over op het echt werk, want het is natuurlijk deze mooie cartoon die zegt van ja, het kan natuurlijk allemaal negens zijn of allemaal enen. Ja. En werkt het dan echt? Goed, dat is een hele filosofische interessante vraag. En ik heel even nu de reclame voor mijn instituut. En wij proberen dus die qubits te gebruiken om ook andere dingen te doen dan 0 en 1 te maken. Ik kan je straks vertellen wat je ermee kunt. Ja. En dat is, dat noemde ik al even, QSoft, een onderzoekscentrum wat gebruik gaat maken van die qubits en die quantumcomputer waar heel hard aan gewerkt wordt op dit moment om hele interessante dingen mee te doen. Onder andere het kraken van codes, maar ook nog veel meer. Oké, ja. Dankjewel. Tot zover. Ja, tot zover. Je hebt nu eigenlijk verteld hoe die werkt, maar je hebt nog niet verteld waarom dat voor die cryptografie een probleem zou zijn. Ja, dat klopt. Nou ja, dus een van de dingen... Zou kunnen zijn. Ja, nou ja, het is een probleem. Ja. En daar kan je ook weer wat aan doen, dus dat houdt ons bezig. Waarom is dat zo?
Nou, dus die qubits, hè, als je er eentje hebt, hadden we gezien, dat was een superpositie van twee toestanden, 0 en 1. En als je er dan eentje bij neemt, dat heb ik niet laten zien, maar dan verdubbelt het aantal mogelijkheden. Dan krijg je een superpositie van vier toestanden, namelijk 0, 0, 0, 1, 1, 0 en 1, 1. Ja. En iedere keer als je er een qubit bij stopt... Komt nu iemand heel... Nee? Oh, geen paniek. Iedere keer als je een qubit erbij stopt, dan verdubbel je weer het aantal mogelijkheden. En misschien kennen jullie wel het verhaal van het schaakspel en het verdubbelen van het aantal mogelijkheden. Maar als je 64 keer of 300 keer iets verdubbelt, dan is het getal wat je dan hebt is groter dan het aantal moleculen in ons heelal. Dus dat wordt astronomisch groot. Ja. En dan is het idee dat je met zo'n quantumcomputer op die qubits, 2 tot de macht 300, dus meer dan het aantal moleculen in ons heelal, en nog meer als je meer qubits hebt, berekeningen tegelijkertijd kunt doen. Ja. Dus dat opent een waanzinnige parallelisme. Hè, dat al die dingen kun je tegelijkertijd doen. Maar er is één klein probleem. Als je nu gaat kijken naar die quantumcomputer, dan, we hadden al gezegd, als je kijkt naar een qubit, dan verstoor je het en dan zie je een 0 of een 1. Als je nou die quantumcomputer hebt die al die berekeningen tegelijkertijd heeft gedaan en je kijkt ernaar, dan zie je maar één berekening. En poef, al die anderen zijn verdwenen. Dus dat is heel erg jammer. Ja. Nou is er gelukkig nog een ingrediënt van de kwantummechanica, de interferentie. En als je nu gebruik maakt van die interferentie, kun je er in sommige gevallen voor zorgen dat de juiste berekening naar boven komt. En de berekeningen waar je niet in geïnteresseerd bent, die doven uit. En de berekening die je wel wilt zien, die versterken elkaar. En dat is precies wat een kwantumprogrammeur moet doen. Een kwantumprogramma doet dat. En dat is precies wat we bij dat Qsoft proberen beter te begrijpen. En dan was het Peter Shor die in de jaren 90 liet zien dat je met dit principe van interferentie en qubits precies dat schema waar Tanja het over had, dat RSA-schema, kunt breken. Ja. Dus die twee getallen, wat Peter Shor in het bijzonder liet zien, was dat die twee getallen, die priemgetallen die je met elkaar vermenigvuldigt, die kun je ook weer heel eenvoudig ontbinden op een quantumcomputer. Okay. Daar waar we dat niet weten op een gewone computer. Ja. Dus quantumcomputer, als hij er is, is een gevaar voor dat soort codes. Nou, dat laatste is natuurlijk wel belangrijk, want de volgende vraag is, is die er al? Staat die er al ergens? En volgens mij is het antwoord nee. Ja, nou, dat weten we natuurlijk nooit zeker. Hè? Dat weten we nooit zeker. Dat is al erg genoeg. I don't have any. Jij hebt er geen. Nee, maar het lijkt inderdaad heel erg moeilijk. Hier hebben we een doosje met 1 qubits. Ja. Naar ik weet is het, in ieder geval in de academische wereld, is het record op dit moment van stabiele qubits 9. Uh-huh. De prognose is dat we over 5 jaar iets van 50 à 100 qubits hebben. En om dat schema waar ik het net over had, dat schema van waar Tanja het over had, om die getallen te factoriseren, om dat te breken, heb je duizenden, zo niet miljoenen qubits nodig. En ja. Ik denk inderdaad ook dat er nog geen quantumcomputer is die zoveel qubits heeft. Nee, maar eigenlijk zeg je dat het, omdat het principieel kan, is het al een bedreiging. Zeker, ja. Nou, ik denk dat Tanja daar wat over zegt. Dat is natuurlijk de vraag. Hoe ver weg is dat idee van die quantum computing en hoe erg is dat dan een bedreiging? So, I mean, nobody is willing to really say how long it takes. When you look at newspapers, for instance, IBM has come public and said, so 2012 they said it's like 15, 20 years from now. So that's getting actually kind of close. Then again, IBM is also building a quantum computer. So you also have a little bit of a sales pitch there. They also need to please their superiors. So at another 5 to 10 years, but it's something where you might actually still care about your data. So one of the problems is, it's not the question whether they can break today, we don't believe that they have a quantum computer now, but if anybody stores your data, your bank account data, your health data, maybe you say, oh, all of this can be public, I don't care, but you might care about the security of your country. You might care about like legal data, legal proceedings being kept secret. And there's actually some obligations that at least health data has to be kept secret for 30 years. I'm sure that the secret services want to have their data be kept secret for a whole bunch longer. If anybody is listening to this conversation, don't call me paranoid, but there are people who listen to every internet connection. I mean, in the opening speech, you're mentioning Edward Snowden as a whistleblower. Since then, we know that pretty much everything is recorded.
And if everything is encrypted, it is actually particularly interesting. It's an extra selector. So if your email is encrypted, that's interesting. If your communication to your bank is encrypted, well, that's normal, but it's still interesting. Now, if you encrypt today, February 2016, and then they're sitting on this data for 30 years until they have a big enough quantum computer and they're bored because they've done all the interesting stuff, they might go down and just for the fun of it, break your data. And just by observing the internet traffic now, they can rewind to February 15th, 2016, and find everything you said today. Everything that you have encrypted is there. So they have enough information to go back in time and figure out everything that was on your computer today. So whatever goes over the internet, whatever they get into your hands will be there. And so it's not a question of whether you change how you use encryption 30 years from now when you're sure that they have a quantum computer, but it's actually already an issue now, at least if you care about the security of your data now. That doesn't mean that Google or your bank will offer you anything other than RSA and ECC, and both of them are going to be broken. So ECC, as much as I like it, is not helping against the quantum computer either. Uh-huh. So all of those systems have the same problem that Shor's algorithm that Harriet just mentioned will break them. Yeah. So Shor's algorithm is something which is very, very powerful. It's more powerful than just trying everything. I mean, it's more than just the parallelism. There's something behind these two crypto systems and other development systems as well, which means it's broken much, much faster than exhaustive search. Yeah. So. Erik Pohl, de praktijk, dat blijkt ook uit jullie successen, zou je kunnen zeggen, komt helemaal niet in de buurt van dit soort moeilijke vraagstukken. Eigenlijk zei je een beetje in de lijn van wat Maarten Keulemans ook zei. Er zitten gewoon in de uitvoering al allerlei gaten en problemen. Ja. Is dat ook het punt dat het uitvoeren van iets dergelijks altijd kwetsbaar is? Nou, dus die analogie die jij eerder gaf is een beetje afgezaagd, maar hij werkt wel goed van dat de cryptografie sloten biedt. Ja. Dus die sloten die werken erg goed. Ja. Maar wat we zien dat zeg maar alle software eromheen die is vaak erg brak. Ja. Dus de manier waarop nu systemen gehackt worden, ja, mensen proberen niet eens die cryptosystemen aan te vallen. Je valt gewoon andere dingen aan. Of de menselijke factor, zoals in het begin werd gezegd, of gewoon de software die fouten bevat, die je uitbuit. Dus nu is de cryptografie is de enige solide bouwsteen in het hele werk. Ja, ja. En die zou dan eventueel wegvallen. Ja. Als jij een e-mail verstuurt, doe je dan speciale moeite om dat onzichtbaar te krijgen? Nee, alleen is het in sommige gevallen, als het moet, als je met bedrijven wat doet. Want ook als ik mijn e-mails versleutel, ze staan op de server bij de universiteit. Ja. Of jullie, al mensen hier hebben een e-mail bij Gmail staan. En daar staat het allemaal openbaar. Dus waar mensen het systeem aanvallen, is altijd de plek waar de crypto eraf wordt gehaald. Er is een van de leukste slides, of de meest deprimerende slides uit de Snowden Revelations, is dat plaatje wat ze hebben met een smiley waar ze zeggen van waar Google de SSL-tunnel opentrekt en de alle data plain text krijgt. Ja. Dus in de praktijk val je daar een systeem aan. Dus ik denk dat voor veel van voor veel van mijn communicatie, als mensen daar willen achterkomen, dan breken ze in op mijn computer of op de server van de universiteit. Ja. En is het eigenlijk nutteloos om dat over internet te beveiligen, vanuit mijn perspectief dan. Ja, oké, dus je doet niet speciaal je best voor het zeg maar onzichtbaar krijgen van wat je verstuurt. Nee. Ook niet met het oog op de verre toekomst. Nee, dus ik heb volgens mij geen e-mail waar mensen na 50 jaar of 50 jaar erg in zijn. Ja, dat zeggen ze altijd, hè? Wat heb ik te verbergen? Dat is natuurlijk ook een beetje tricky, want dat hangt af van degene die wil weten wat hij wil weten. Nee, dus ik zet natuurlijk geen pincodes in e-mails en dat soort dingen. Niet? Nee. You're just betting on your government to stay good government. Ja. Nee, maar het soort informatie wat ik veel deel over internet. Ja, dus als echt mensen daarin geïnteresseerd zijn, dan breken ze in mijn pc of in mijn smartphone of in de servers. Dus als ik kijk waar de grote risico's, die zitten daar. Ja. En daar helpt cryptografie ons helaas niet. Ja. Toch nog even terug naar dat quantum spook, zou je bijna kunnen zeggen, dat er is. En dat misschien, of eigenlijk wel vrij zeker, een rol gaat spelen in de cryptografie. Inderdaad, speelt al een rol. Ja. Hoe bedoel je dat precies?
Nou ja, omdat we realiseren ons dat als hij er is, dan gaat de codes die we nu gebruiken kraken. Ja. En wat Tanja zei, als je wil dat de dingen die je nu verstuurt ook over 50 jaar nog steeds veilig zijn, die nu encrypt over 50 jaar nog steeds encrypted zijn, ja, dan moet je nu al wat gaan doen. Ja, ja, ja. Het heeft toch iets paradoxaals, Tanja, daar wil ik jou ook iets over vragen. Want jullie proberen systemen te bedenken die daartegen bestand zijn, zou je kunnen zeggen. Die machines zijn er nog niet. En toch moet je je er tegen wapenen. Dat klinkt alsof we eigenlijk al precies weten hoe ze werken. Maar we moeten ze alleen nog maar bouwen. Het kan toch ook gewoon best wel moeilijk blijken om het in de praktijk te bouwen. Is het niet een beetje, maken we onszelf ook niet gek? Okay, so to go a little bit back, I mean, I think both of you have now hinted at another research area of mine, which was mentioned in the introduction, post-quantum cryptography. So what we've talked so far is cryptography as we use it today. Yeah. And Harry has already explained that there is a problem. There are some other systems which are somewhat attacked, like when you encrypt your hard disk, it's not so much affected by quantum computers, so we kind of are okay with that. But everything like email encryption or internet encryption or the signatures that you have on your passport, all of those, all the systems we're using right now will be broken with a quantum computer. So, of course, crypto cannot just do those things, so we have other means, we can think of new algorithms, but so far everything we've come up with is somewhat less convenient. However, we have come up with systems which do not have the same characteristics as this RSA and elliptic curves. So there are some things which those two things have in common, these two algorithms have in common, where the quantum computer has a very strong power against. Other systems, and just to do a little bit of name dropping if anybody is curious or if they want to have pictures in the background, so within post-quantum cryptography, I see the hands going up, okay, now the Google search will start. So there would be code-based cryptography, lattice-based cryptography, multivariates and hash base. So there are some keywords which describe whole areas of research. They're as big as elliptic curves, which is like has been going since 85 as elliptic curve cryptography. Now in post-quantum cryptography, we have been going for less time. It's a word that Dan Bernstein coined like early 2000s. So we only have like 15 years of post-quantum crypto research, but it has been growing to research area with more than 200 people. So next week there's going to be the post-quantum crypto conference in southern Japan, and we have more than 200 people coming there. So it's going somewhere. So there are people who are as concerned as I am, and we are working on getting algorithms that, yes, defend against those future computers, sci-fi computers. Yes. Now, how can we do this? There is a good description of what quantum mechanics is. We have an idea of what, well, qubits can do, and, well, Harry was describing them with these bracket notations, so you see a zero and a one probabilities running around. The haakjes, yeah. Yeah, exactly. Yes. And so knowing those, we can figure out what those computers will do. I mean, a quantum computer is a machine which can do those things. That's the definition of a quantum computer for me. Okay. There are other people who go like, I have built a quantum computer, and then you ask it, hey, can you do anything? Can you factor? No, but it can do other things. I wouldn't call that thing a quantum computer. So there's D-Wave, a Canadian company, which is selling something which has some quantum effects, yeah, but it's not a full quantum computer. What we mean is quantum computer is something that can implement all those scary algorithms. And then we're doing our best to make sure that the really scary algorithm, Shor's algorithm, does not have any hooks where it can go in, and we deal with the other algorithms that also like faster searching through all keys and so on. So we need to go up with the key size. We need to take into account that the best attacks will get somewhat faster by having all this parallelism running around. So we take the quantum algorithms research as kind of, well, that's the definition of a quantum computer. Okay. Dus het gaat echt om het principe, zo werkt het. En daarmee kun je je voorstellen dat als die er is, dat die bepaalde dingen open krijgt. En ook dingen niet open krijgt. Althans, niet binnen normale tijd. Want daar komt het eigenlijk op neer, toch? Als iets moeilijk is, als het niet onmogelijk is, duurt het lang om het uit te zoeken.
Is dat eigenlijk een beperking, vroeg ik me laatst af. Want ja, misschien hebben we die tijd wel. Is dat niet een Nou ja, heb je die tijd wel. Als de tijd is meer dan het aantal jaren dan het aantal moleculen in het heelal, dan heb je de tijd niet. Nee, ik niet waarschijnlijk. Nee, maar niemand niet. Niemand niet. Dan is de aarde weg. Dan is, als je echt kunt laten zien dat het enorm veel tijd kost om het te decoderen, dan, goed, dan is het behoorlijk veilig. Ja, oké. Okay, so what we're aiming for is 2 to the 128 operations. 2 tot de macht? 2 to the macht 128. 128. So that's more than the atoms in the universe. That's a really, really large number. Ja. It's not just waiting, it's not just getting every grain of sand in the universe turned into a computer. It's too much. Oké. Now you're talking science fiction. Nu spreek je inderdaad in termen van science fiction. Niettemin, je zou natuurlijk geluk kunnen hebben en gewoon in de eerste dag al wel raak schieten. Dat kan. Ja. Ja. Dus, is dat niet een probleem? Nou, je zou ook meteen geluk kunnen hebben en de boodschap die je wilt decoderen, gokken. En dan zomaar goed hebben. Ja, dat maar kan de ook. Kans daarop, ga je nu zeggen, is vrij klein. Die is zo verschrikkelijk klein, dat risico wil ik best nemen. Ja. Oké. Okay. En jij waarschijnlijk ook wel. Ja. Misschien moeten we eens even naar de zaal kijken. Of daar vragen zijn of opmerkingen. Met name dan over zeg maar hoe het nu in elkaar steekt. Vergeet ik iets? Oh, CB is onze baas, zeg maar. Ja. Even de microfoon. En misschien wat zaallicht, want wij zien helemaal niks. Ik heb begrepen dat Shor's algorithm was een fundamentele, een heel grote doorbraak in de quantum computing. Ja. Dat heeft de fundament van factorizing primes onderuit gehaald. We zien opt-in dat valt. Ja. In hoeverre kan de volgende Shor een volgende aardbeving teweeg brengen en een nieuwe veld van de wiskunde doen beven? Kunnen we daar uitspraken over doen? Nee, dat is een uitermate interessante vraag. En eigenlijk wat u vraagt is er een andere grote toepassing van een quantum computer denkbaar? En dan weet ik niet of u bedoelt binnen de cryptografie of met name binnen de cryptografie. Nou, dat is precies het spanningsveld wat er is. Je wil aan de ene kant nieuwe codes ontwikkelen die ook veilig zijn, hè, die niet gekraakt kunnen worden door onder andere Shor of een quantumcomputer. En je zou heel erg graag willen bewijzen dat dat inderdaad echt zo is. Dat ook een quantumcomputer het niet kan kraken. Maar dat is heel erg moeilijk om dat te doen. Dus het zou heel goed kunnen dat de nieuwe klassen van codes die nu ontwikkeld worden door onder andere Tanja en andere mensen, dat daar weer een ander quantumprogramma is wat dat kraakt. Maar het zou ook heel goed kunnen dat dat niet kan. Dus dat is daarom juist heel erg interessant. Maar dat hangt dus echt af van de kunde van de wiskundigen of de informatici, zou je kunnen zeggen. Ja, onder andere. Want je kunt niet principieel zeggen iets is veilig. Nou, dat kan best wel. Yeah? Alleen we zijn nog niet zo slim om dat te doen op dit moment. Tanja? Yeah? I think this is in general in cryptography that we never can say it's secure. We can only say these are the best attacks we know. And this is how much work was put into that collectively. And we haven't found anything stronger. Yeah. Now, concerning quantum algorithms. So Shor's algorithm is from 94. There's another one which is pretty much a good big attack due to Grover. From 96, and everything after that can be seen as basically variations of Shor and Grover. I'm not saying, that's the problem when we talk about other areas of research. There's great research results, but it's somewhat in the same ballpark as Shor or in the same ballpark as Grover. You can either find periodicity or you can find exhaustive search going down to. Er is nog een derde klasse van belangrijke algoritmen die zijn gebaseerd op random walks op but graven. They're like the same in. Nou, okay. But, jongens, even centraal. Nu wordt het even. Nu wordt het even. Er zijn kennelijk mogelijkheden om, laten we zeggen, de quantumcomputer te slim af te zijn, omdat we eigenlijk niet weten dat bepaalde vraagstukken daarmee opgelost kunnen worden. Hoe dat zou moeten gebeuren.
Die quantumcomputer, dat is dus niet een soort magische toverstaf, nee, waarmee je alles op kan lossen. Precies. Wat ik al zei, sommige dingen gaan wel, sommige dingen gaan niet. Ja. En we begrijpen gewoon nog steeds niet heel erg goed wat je wel en wat je niet mee kunt. Ja. En we weten in ieder geval wel dat je die priemfactoren, zo'n getal kunt factoriseren. En we weten niet of de codes die nu ontwikkeld worden, of die veilig zijn. Overigens is er een andere uitweg, namelijk gebruik maken van kwantummechanica zelf. Hoe bedoel je dat? Nou, de codes die Tanja probeert te ontwikkelen en ja, te bestuderen, dat zijn dingen die je op een gewone computer kunt draaien en waar je eigenlijk geen nieuwe computers voor nodig hebt. Ja. Maar je kunt natuurlijk ook gebruik maken van die kwantumcomputer zelf om nieuwe codes te ontwikkelen en van de kwantummechanica zelf om nieuwe cryptografie te ontwikkelen. Maar dat betekent dat ik een kwantumcomputer in mijn zak moet hebben om veilig te kunnen chippen? Dat zou een oplossing kunnen zijn. Ja. Dat is nog wel even ver weg. Vooralsnog klinken de verhalen over kwantumcomputers als je bouwt ergens een hele grote fabriek met enorm veel eenheden die allemaal een qubit zijn, ja, zo groot als een huis. Heb je ongeveer een kwantumcomputer. Dus nou ja, dat zit nog niet in mijn broekzak. Nee, voorlopig. Maar dat doosje wat ik net liet zien, ja, dat maakt enkele qubits. En er zijn ook cryptosystemen, overigens voor die kwantumcomputer, voor dat algoritme van Shor en voor de hele kwantumcomputer op de kaart stond. In 1984 is er een cryptosysteem bedacht door Bennett en Brassard, wat gebruik maakt van kwantummechanische effecten. Aha. Waarbij je een foton en dan de polarisatie van dat foton, dat is ook weer kwantummechanisch, kunt gebruiken om een key te maken, een sleutel te creëren tussen wederom die Alice en die Bob. Ja. En de veiligheid van dat systeem, of het idee daarachter, is gebaseerd op het feit dat als er iemand afluistert, dan moet hij dat kwantummechanische signaal, die fotonen, die moet hij verstoren. En dat kan gedetecteerd worden door Alice en Bob. Dus de hele kwantummechanica en de kwantumcomputer levert ook weer nieuwe ideeën op om op een andere manier cryptografie te doen. Ja, maar dat klinkt op een of andere manier nog verder weg dan... Nou, in zoverre is dat bedrijfje wat ik net, waarvan ik net liet zien dat er dat doosje is, ja, wat die random bits maakt. Die hebben ook een systeem op de markt wat gebruik maakt van deze cryptografie. En het punt is dat je hebt hier niet een hele full grote quantumcomputer voor nodig. Je hebt een veel simpeler stuk nodig. Nou, je hoeft maar enkele qubits te maken. Ja. Zijn dat dingen waar jullie ook aan werken in Eindhoven? Well, we're looking at those and saying that they don't solve our problem. I mean... Ja. So, what he's speaking about is quantum key distribution. So, it's something which sounds like some part which is like having Alice and Bob talk for the first time and can set it up. But the problem is actually that they need to have met before, they have to have some shared secret or they need to have a signature scheme in place. So, als je het over sleutel hebt, je hebt hem een sleutel gegeven, zou je kunnen zeggen. There is already something happening. Yeah. Now, they can add fresh randomness and there are some extra things which it does. But to me, the main functionality of quantum key exchange or quantum key distribution is something which I would liken to a stream cipher, so that's another of those technicality bits. So something where we have a short shared secret and expand it to something long. Uh-huh. So we use a deterministic process and get a long stream to encrypt. And that's actually something where we don't have any problems with Shor. That's something where we only have this much less scary Grover algorithm to attack us. So we go like, well, they're solving a problem which we don't have. So dat zou dus een voorbeeld kunnen zijn van... We're looking at those QKD devices. There are some issues still with sidechannel attacks, so they're not actually as nice as we would like to have them physically, and they don't solve the problem we have. Yeah. If I may finish my sentence from before, I was going to say like 94 was Shor, 96 was Grover. Yes, there is unbiasness with the random walks, but Shor wrote a paper saying, why have quantum computers not broke anything else? And so at least for the last 20 years, there has not been any big breakthrough after that. So it's not for the lack of trying. There's actually a whole group of people who jumped into quantum algorithms after Shor was like, wow, this is the new great research area because, hey, there's something going on. We can break RSA, we can break ACC. And at the beginning, it was really like, you see all the heads falling, yeah, and it has slowed down. There omdat het niet lukt. Which is a good thing for me, but of course,
at this moment we are bringing new systems, and some are totally new ideas that haven't been looked at enough, so please don't use them at home. And so there is certainly much more food for quantum algorithms to break those. So something which just came out 5 years ago, please don't use. Please let us have some time and get the specialists in quantum algorithms to analyze them. But it's not all lost. Yeah. And it's not all like just out of the press now. Even voordat we Science Center Nemo u het hemd van het lijf gaan laten vragen, want dat gaan we doen, toch nog even naar Nijmegen, zeg maar. Dit is natuurlijk allemaal far out, hè? Is dit belangrijk voor ons dagelijks leven, denk je? Ik denk op termijn wel, want ja, dus we zijn wel heel erg afhankelijk van die technologie. En ja, als we dat over zeg 50 jaar niet meer hebben, van, ja, moeten we dan weer allemaal met cash geld gaan lopen betalen of zoiets ouderwets? Dus, het is eigenlijk best veilig, ja, cash. Wie heeft er hier cash bij zich? Anders kun je een biertje nemen. Jawel, je kunt. Oh nee, hier niet. Ja, dat is waar. Je kunt wel naar de bar en dan pinnen natuurlijk. Zelt dit ook als cash? Oh ja, dat is een soort cash. Het zijn consumptiebonnen, maar ja, die heeft u weer niet natuurlijk. Goed, maar in de praktijk wordt dit belangrijk, zou je kunnen zeggen. Ja, dus ja, we zijn heel erg afhankelijk van die technieken als RSA en ECC. En ja. Ja, als we dat over 20 jaar of 30 jaar niet meer hebben, dan moeten we een alternatief hebben. Ja. Oké. Okay. Zijn dat dingen waar in Nijmegen ook research inspanningen op worden gedaan? Er is wel bij ons in de groep een deelgroep die kijkt vooral naar het logica's om over quantumprogramma's te redeneren. Ja. En hoe kunnen we die programma's beter begrijpen en eigenschappen van aantonen. Oké, okay, dus jullie gaan eigenlijk het werk van Harry lezen? Ja, er zijn ongetwijfeld mensen die dat lezen. Je zegt het alsof je het zelf niet doet. Nee, dus dat is binnen de groep een deelgroep bij ons die daar mee bezig gaat. Jij bent meer van de antennes. Ik kan je wat artikelen sturen als je geïnteresseerd bent. Oké, okay, dat komt helemaal goed, dat hoor ik al. Goed, we gaan even een kleine breuk maken. Lucas Keining van Science Center Nemo. Ik zei het al, gaat u het hemd van het lijf vragen. Lucas. Yes. Precies. Dank u wel. Als het zover komt, want ik zou de opzet aangeven. Ik ga u een aantal vragen stellen zometeen. U kunt daar een prijs mee winnen. De bedoeling is dat er eigenlijk één persoon, en misschien meerdere, maar het liefst één persoon overblijft. Die steeds bij elke vraag ja zegt. En ik ga u een aantal vragen stellen van dingen die veel mensen al op het internet delen. Maar dan is het vaak encrypted, zeg maar, die term wordt steeds gebruikt. Maar hier moet u het dan open met de zaal delen, die informatie. Tenminste, als u als laatste overblijft. En er valt te winnen met deze fantastische waardecheck van Google Play. Google die al alles van u weet en straks nog meer. Van €25, dus er staat wat op het spel. De regels zijn dus volgt. Ik wil u vragen om allemaal te gaan staan. Tenminste, als u mee wilt doen met deze quiz. Dan ga ik even hier een beetje aan de kant staan. Ik stel er steeds één vraag. En als uw antwoord voor u individueel is van ja, dat wil ik wel. Als stel dat ik als enige zou blijven staan in dit geval. Dat zou ik wel willen delen met deze zaal. En ook, het wordt dus ook live gestreamd op internet. En het is voor eeuwig terug te vinden op Vimeo en op debali.nl. Als u die informatie met de rest van de wereld wilt delen, dan blijft u staan. Als u zegt, nou daar heb ik echt helemaal geen zin in, dan gaat u zitten. Dan mag u daarna niet meer gaan staan. Dus houd elkaar goed in de gaten, want het gaat om astronomische bedragen, zoals u ziet. Zijn er vragen over de opzet van dat vragenspel? Ja, je wint dus als je als laatste blijft staan. Dan is wel de voorwaarde dat datgene wat ik u gevraagd heb, dat u dat ook deelt met de zaal. En dan vertrouw ik u erop dat u daar eerlijk over bent. De eerste vraag is of u bereid bent om uw voor- en achternaam met de zaal te delen. Er is niemand die hier wil gaan zitten? Nee. Het volgende is uw geboortedatum. Ik zie hier al wat mensen gaan zitten. Hele jonge mensen overigens, dus daar kan het niet aan liggen. Oké, dan gaan we verder. Uw huidige adres. Met postcode en of u in een prachtwijk woont of niet. En dan uw huidige baan. En dan mag dat ook zijn dat u op zoek bent naar een nieuwe uitdaging. Was er iemand die ging zitten bij deze vraag? Nee? Wat u dit weekend gedaan heeft?
En met wie u dat gedaan heeft. Met naam en toename en het liefst ook een foto. En dan uw bankrekeningnummer. Volledige IBAN. Nou, dat gaat al... Er zijn alleen nog de dapperen staan. Kan best wel en uw pincode. Staat u nog, meneer, of niet? Ja, ik sta rood. U staat rood. Maar u staat nog, begrijp ik, hè? U staat nog, want u hangt een beetje. Oh, u staat nog. Ja? Nee, oké. Blijven staan. Nee, maar u zou uw pincode willen geven. Als u nu als enige over was, zou u dat willen doen? Anders moet u zitten. Ja, maar u mag nog kiezen. Maar deze meneer staat nog. En even kijken. U staat nog, hè? Zijn er drie mensen. Zeg ik dat goed of vergeet ik iemand? Naast je. Deze meneer. Ja, maar die had ik net al aangewezen. Nou, we gaan door naar de volgende vraag. Maar ik denk dat u nog staat. Waar u uw pinpas bewaart? Ja. Hoeft u niet te zeggen, maar als u het straks zou willen zeggen... Ja, jullie staan ook nog? Nou, dat wordt spannend. De laatste 10 ontvangen sms'jes of appjes. U heeft niks te verbergen, meneer. Nee. Jij gaat zitten? Ja? U heeft geen sms'jes en appjes? Ik heb geen smartphone. Ja. Ah. Maar heeft u wel een dumb phone? Een niet zo smartphone? Ik heb gewoon zo'n ding van 25 euro. Maar heeft u sms'jes daarop? Daar staat wel wat op, maar die heb ik niet bij me. Oh, u heeft uw telefoon niet bij u? Nee. Ah, oké. Oké, maar u wel. U zou bereid zijn om het op te lezen? Ja? Ik twijfel nog even. Martijn, help me even. Staat deze meneer nog of niet? Want... Nee. Nee? Oké. Okay. Nee, want daar kan ze niet voorlezen. Nee, ik zou zeggen op zijn Maarten van Rossum's, daar stinken we niet in. U krijgt een drank in de afloop. Dat komt wel goed, wij regelen iets. Volgens mij heeft u gewonnen. Applaus. Pardon, ik heb jou net ook al niet gezien. Sorry. Wij lange mensen, dat is onze grote misdaad, dat wij iets... Heel goed. Mijn excuses, sorry, ik had het niet gezien. Ja, je ziet ook niks als je daar staat. Is dat zo? Maar volgens mij heb ik die... Nee, excuus, maar dan gaan we wel verder. Dan gaan we verder met de volgende vraag. Dan zit hij nog in de race. Je blote buik. Je hoeft het nog niet te laten zien, maar zou je het willen doen als je als enige staat? Jij ook? Dat weet ik niet. Ik had niet verwacht dat mensen zo... Nou, Martijn zei het al. Ik ga het hemd van uw lijf vragen. Mijn geheel ontblote bovenlijf. En dames mogen BH aanhouden. Oh. Zouden jullie dat doen? Voor 25 euro. Jij gaat zitten? Jij staat nog? Ja, hè? 25 euro, hè? Zoveel is het ook niet, maar... Wat zeg je? Dit is de laatste vraag. Want ik had niet verwacht dat we hier zouden komen, eerlijk gezegd. Ja. En niemand van de redactie ook. Nee, je moet beide het bovenlijf ontbloten. En om het iets eerlijker te maken, had ik bedacht, dan mogen de dames een BH aanhouden. En het is denk ik vergelijkbaar met foto's op het internet van mensen in hun bikini of in een zwembroek. Ik ben ook terug te vinden op het internet in een zwembroek, dus... Maar niet in deze setting. Dus in deze setting is het anders. Tessa, kun je die vinden? Van Lucas? Kijk even. Ga verder. Ja. Maar nee, de deal was... U krijgt allebei een Googlebon. Of ik kan er ook iTunes van maken. Als jullie het bovenlijf ontbloten. Nu hier ter plekke. Bedenk wel, het is dus nu live te zien op internet. En voor in lengte der dagen. Dus maar aan jullie de keus. Hop. Net zo makkelijk. Jij gaat er niet aan. Hartelijk gefeliciteerd, meneer.
Ik noteer straks uw gegevens, dan komt het helemaal in orde. Pincode en zo. Alles. Nee, dat hoeft u niet. U hoeft alleen het laatste te geven. Ja, dat heb ik niet helemaal duidelijk gezegd. Dat ben ik. Ja. Bedankt. Wow. Ik had dit niet zien aankomen. U misschien zelf ook niet. Wacht even, ik wil ook een applaus voor die mevrouw, want dat vond ik echt geweldig. Ja. En er is nog een vraag hier. Ja, ik zag het. Wacht even, de microfoon. Waar is de microfoon? Oh. Ik ben wel erg benieuwd waarom meneer wel bereid is om al deze vragen te beantwoorden, publiek. Kijk, als we gaan denken aan van wat kan er gebeuren. Ik bedoel, wat maakt het mij uit of u mij in mijn blote lijf ziet? Ik ben geen naturist wat dat betreft. Ik ben ook geen exhibitionist, helemaal niet. Maar wat maakt het nou uit? We zijn allemaal mensen, we zijn allemaal gelijk. Op het strand bent u ook zo te zien. Op het strand loop ik ook zo. Dat maakt er niet uit. Pincode, meneer, over 1 minuut staat er geen geld meer op mijn rekening. Het is toch hetzelfde? Het is even snel, te voorkomen dat anderen misbruik maken van. Als je maar 1 stap verder kunt, sneller zijn. Geldt er zelf af, bedoelt u? Als u ja, het geld gaat of eraf, u neemt een andere pincode. Naar een andere rekening of dat soort zaken. Ja. Als een van de vragen uw BSN-nummer zou zijn geweest, zou je het wel, dan wel? Het is ook van geen enkel belang, want mijn paspoort, mijn rijbewijs, dat is al zo vaak over een toonbank gegaan. Douane, alles. Dus als ik enigszins, laten we zeggen, geen vertrouwen heb in privacy, dan... Zouden het de dingen zijn die u niet met ons zou willen delen? Ja. Ja? Ja. En, kunt u daar een voorbeeld van geven of is dat al een geheim? Ethische vragen. Ja, ja. Filosofische vragen misschien. Ja, ja. Oké. Nou, dan misschien voor een vervolg. Hartstikke bedankt. Maar dan moet u wel meer betalen. Ja, meer betalen, precies. Dank u wel. Goed. Ja, nou, dank voor de medewerking in ieder geval. Ik vond het wel intrigerend om te zien wat er gebeurde. En dat sommige vragen ook eigenlijk niks uithaalden. En dan opeens zakte er een heel deel van de bevolking onderuit. Een van de kwesties was volgens mij de pincode. Speelt pincode, als we het hebben over encryptie, speelt dat een rol ergens? Kan een van jullie dat uitleggen of dat een rol speelt en hoe dan? In zoverre speelt het een rol. Dus als je de pincode communiceert of wilt doorgeven, dan wil je dat versleuteld doen. Ja. Maar het fundamentele probleem met de pincode is dat jij hem altijd een keer op zo'n toetsenbordje moet intikken. Ja. En op dat moment is hij altijd af te kijken of te onderscheppen. Ja. Dus dat is iets waar cryptografie je niet kan helpen. Ja. Dus dat blijft altijd een mogelijke zwakke plek. Ja, ja, en dat is gewoon weer in de uitvoering, zeg maar, zit een probleem, zou je kunnen zeggen. Ja. Of een gat. Ja. Een van de oplossingen, bedenk ik nu eigenlijk, is contactloos betalen. Of in ieder geval... dat je je pas gewoon tegen zo'n ding houdt in plaats van iets moet intikken. Zinnig? Is dat een goede oplossing? Het zinnige daaraan is dat je geen pincode hoeft in te toetsen. Dus ja, niemand als je boven de 25 euro komt wel, geloof ik. Hè? Dus zoveel. Ja, dan maakt het uiteindelijk weer niet uit. Want dan kunnen mensen die je pincode afluisteren en die met je beetje bankpas aan de haal gaan, doordat ze je zakken rollen. Die kunnen flink wat schade aanrichten. Wacht even. Microfoon. Een andere vraag is toch veel interessanter. Vertel. Als je een pinpasje vindt, kun je dan de pincode achterhalen met slimme software of een computer of wat dan ook? Die vraag is toch veel interessanter? Ja. Dus, antwoord ook aan. rustig. Dat komt allemaal goed hoor. Goeie vraag. Wat is het antwoord? Nee, daar doen we ook wel onderzoek naar. Dat je gaat kijken en dat je zo'n bankpasje onder de microscoop legt en er met een laser op schiet. Om te kijken of je die pincode eruit kan peuteren. En uiteindelijk zie je van dat soort aanvallen kan misschien. Maar het is zo idioot veel werk dat het niet kosteffectief is om dat op grote schaal te doen. Maar er wordt wel naar gekeken, naar dat soort dingen. Maar als ik een pincode wil onderscheppen, dan hang ik zo'n klein cameraatje op een toetsenbord of... Ja, dat is ook wel een vraag. Dat hadden we misschien net nog even moeten vragen. Oh, wacht even. Dat gaat nog verder. Wat? Dat gaat niet op voor een verloren pas, toch? Zo, een cameraatje ophangen. Ik bedoel, Nee. Dan moet ik die chip analyseren om te kijken of ik die pincode eruit krijg.
En ja, dan wordt gekeken van bij bankpas, wordt gekeken van hoe, door ons of door beveiligingslabs die daar onderzoek naar doen, van ja, hoeveel moeite kost het om die pincode eruit te peuteren. En als je ziet van ja, daar zijn we maanden mee bezig en daar hebben we tonnen apparatuur voor nodig, dan zegt de bank van nou ja, hè, dat geloven we wel. In principe, als je ja, hard genoeg probeert, kun je die pincode waarschijnlijk uit de chip halen. Nee, maar dat kan niet in een uur of zo. Nee, als het in een uur kon, dan zat ik hier niet. Dan waren wij allemaal. als onze onderzoeksgroep op een gegeven moment wordt opgedoekt en wij verhuizen allemaal naar Zuid-Frankrijk, dan is het gelukt. En schrijf je er dan nog wel een leuk artikel over? Ja, dat is dan de vraag, hè? Ja, schrijf je er een artikel over of waar je geld mee verdienen? Ja. Dat zijn dingen die jullie bij de koffie wel eens bespreken. Ja, dat zijn grote dilemma's als onderzoeker. Ja, dat begrijp ik. Overigens, help me weer even. Je zegt nu naar een chip kijken om een pincode te zien. Zit die ergens daarin dan? Een chip is toch... Hoe zit dat? Gewoon technisch? Hoe zit dat in elkaar dan? Nou ja, uiteindelijk als jij bijvoorbeeld met internetbankieren, dan moet je je pincode op zo'n apparaatje intoetsen. Dan moet je die pincode, die is opgeslagen in de chip die in je bankpas zit. Er zit ergens een geheugen in. Zit gewoon in zijn geheugen. Ja, en de kunst is om dat geheugen te lezen, zou je kunnen zeggen. Dus één aanpak is dat je probeert met een elektronenmicroscoop echt naar de chip te kijken. Om te kijken van of je die bits kan lezen echt fysiek in het materiaal. Omdat bits bestaan uit magneetveldjes misschien uiteindelijk, wel. Ja, uiteindelijk. En dan kun je dus zien of die naar links of naar rechts staat. Ja. Ja, ja. Er vallen hier gewoon fysieke sleutels. Dat vind ik wel mooi in een programma over cryptografie. Heb je ook nog een slot bij je misschien? Dat niet. Oké, maar dat is weer ergens anders natuurlijk, dat slot. Goed. Nu hebben we het even over die pincode gehad. Het fysiek kraken van pincodes bijvoorbeeld. Zijn dat nou ook velden waar je met quantum computing iets zou kunnen uitrichten? Nou, niet zo 1, 2, 3 denk ik, want dat is een heel fysiek ding en ik zie niet hoe die quantum computer daar wat mee kan. Maar als ik nou gewoon zeg maar een kwaadwillende supermarkt ben en ik de mensen die bij mij pinnen, ik ga niks afkijken, maar er staat gewoon dat ding. Ik hou hem er tegenaan. Ik kan niks afkijken dus. Maar er zit iemand achter met een kwantumcomputer. Dat zijn 4 getallen. Dus dat is niet echt ingewikkeld. Die kun je natuurlijk zo eruit vissen. Door het gewoon uit te proberen. Ja, ik denk niet dat je een kwantumcomputer daarvoor nodig hebt, maar gewoon een cameraatje zal voldoende. Ja, maar nee, ik wil geen camera's. Ja. Ik wil geen camera's. Kun je het dan toch gewoon kraken met brute force, met hard geweld? Misschien moet Tanja Langer het even uitleggen. Ja. So, I mean, 4 digits is just 1,000 numbers. It's not very much anyway. Dat kun je uit het hoofd zijn. So, the only defense that the cards have against you is that there is a little area of the chip which blocks the card after 3 or 4, depending on your bank, false trials. So there's nothing where the number of trials is the limit. It's really that there is this piece on the chip. Now, the current chips are pretty good protected there. Uh-huh. Well protected at this corner. In older chips, you could actually disable, you could unpower it. So you would try a pin, I mean, not me at home, but I mean, if in a lab, you could try a pin, and then before it increases the counter, you unpower it. Uh-huh. And then you try the next pin, and before it increases the counter, you unpower it. Until, well, then you do the 10,000 trials, and then you have it. Yeah. Again, doesn't really need a quantum computer. It needs a guy in the lab for a few hours, and it was pretty easy, but at least that thing has been fixed. I mean, in the Netherlands, there's actually 2 very good labs. There's Riscure and Brightside, both of which are world-leading in evaluating smart card security. And so. Maar als ik een kwantumcomputer zou hebben, dan hoef ik niet meer naar de winkel te gaan. Dan kan ik gewoon op mijn zolderkamer, waar dan die kwantumcomputer staat, kan ik gewoon bankpasjes maken met een digitale handtekening. En meneer Rabobank of ABN, die ziet niet dat die vals is. Kan ik zelf de pincode kiezen. En dat zou natuurlijk veel lucratiever zijn dan die gevonden pas proberen te krijgen. Ja, ja, waar toch niks op staat, of zelfs rood. Ja. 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 Dus dat is het risico van een kwantumcomputer. Dus dat je dat soort aanvallen kan doen. Ja, ja, ja. Oké. We hebben het nu alsmaar over die kwantumcomputer. Maar eigenlijk is er een heel klassiek veld ook van gewoon keihard rekenen. We hebben niet voor niks supercomputers ontwikkeld. Daar kunnen we krankzinnig veel dingen mee doen, simuleren, uitrekenen. In hoeverre is dat eigenlijk al gewoon
een bedreiging voor de... De New York Times. Ja, we worden gehackt, dat is al uit. Ik hoor New York Times, dat doen we hier niet, hè. We zijn van de Volkskrant. Wel een goede krant verder. De klassieke computer, zou je kunnen zeggen, die kan ook heel krachtig zijn. Is dat een bedreiging op een of andere manier voor de encryptiesystemen, de beveiligingssystemen die er nu zijn? Yeah, so our current estimates of what the attacker can do are totally based on the attacker has a lot of supercomputer power. Yeah. If you look at what the recommendations were of how you should choose your key sizes, they have been going up continuously. Because our estimates of what the computer power of the adversary, be it the NSA, be it the Russian mafia, or whatever is your adversary of choice, we expect that they can do more and more computations. Until like 2010, people were still saying, oh, we could use this RSA with 1,000-bit numbers, so that the product is 1,000 bits. And we assume that that's something the NSA, with their computer power, can do a few in a year. That's not much. But if your life... Een paar per jaar? Ja. Oké. Okay. Like under 10. Ja. With all the computer power. Maybe 10, but not more. But if that's between your freedom and your life imprisonment or death, that few per year is already bad enough. Ja. So 1,000 bit is not good enough for our current security estimates. So right now the security recommendations is at least 2,000 bits and we're generally comfortable with 3,000 bits. For now, before quantum computers are there. So that's certainly taking into account all the benefits of supercomputers. So we're looking into FPGA implementations as one attack scenario. If you have certain crypto systems, that's the most power efficient part. We're looking into GPUs, we're looking into like other, like Intel Xeon Phi has a very high clock rate and so on. So yeah. We're looking at extra computer things. Yeah. Oké, okay. Maar als ik het goed begrijp is dus met de huidige computer, supercomputing, eigenlijk een deel van wat wij normale beveiliging vinden, is helemaal niet veilig. Als je maar wat tijd neemt. So the 80-bit is not secure, that's why we now go like, okay, full paranoia, 128-bit security. So 80-bit security is something which is reachable, yeah. And 128-bit security we don't believe ever will be reached. Okay. And certainly we'll have quantum computers before then. Wacht even, hoe moet ik dat in de tijd zien? Wanneer is so, dat? 80 to the 80 is what we believe the NSA can do a few per year. Ja? Yeah? So you could now say, oh well, let's go to 2 to the 90, 2 to the 100. And that's most likely good enough. Yeah. But we're now going for full paranoia. We're making our schemes so that if you have classical computers, you would need 2 to the 128. So that's something which we believe nobody will ever be able to reach. Ja, yeah. Oké. Okay. Unless there's a quantum computer. Ja. Yeah. Then... Well, the certain algorithms that you mentioned before will be broken from that. Yeah. But even, I mean, like 2 to the 100, we don't believe will be reached computation-wise before quantum computers exist. Mm-hmm. So there's this comfort zone of we're even far further out than 2 to the 100. Yeah. And nobody will get there. Oké. Okay. Ik wilde eigenlijk even naar... Mag ik er wat over zeggen? Ja, ga je gang. Een interessant punt, en dat is wat jij vroeg, is die klassieke computer. Ja. Ik noem dan de klassieke computer en de kwantumcomputer, vormt die een bedreiging? Ja. En het is zelfs zo, ik zou het eigenlijk niet moeten zeggen, maar het is zelfs zo dat we weten niet of die kwantumcomputer echt krachtiger is dan de klassieke computer. Dat moet je uitleggen. Hoezo niet? Nou, je hebt net staan vertellen van wel, namelijk. Nee, ik heb gezegd dat hij waanzinnig veel mogelijkheden heeft en dat we daar slim gebruik van kunnen maar maken. Maar leg dat eens wat precies maar uit. Maar het zou zo kunnen zijn, en ik denk het niet, maar we hebben niet bewezen dat het niet zo is. Dus als je niet bewezen hebt dat het niet zo is, zou het wel zo kunnen zijn. Het zou zo kunnen zijn dat die kwantumcomputer, dat je die kunt simuleren, dat je die kunt naspelen op een gewone klassieke computer. En we weten dat dat kan, maar dat kost ongelooflijk veel extra tijd. Maar het zou best zo kunnen zijn dat er morgen een heel slim iemand komt en die zegt, nou, je moet dat en dat algoritme doen. En dan is je klassieke computer net zo snel als die kwantumcomputer. Dat is niet principieel uitgesloten. Dat is nog niet uitgesloten, nee. Ik denk het niet. En dat maakt het ook enorm boeiend, omdat we niet weten welke van die twee het is. En niemand verwacht dat dat kan, maar het zou zomaar mogelijkheid. En dat betekent dan dat je... werkelijkheid kunnen worden. Dat je eigenlijk... Een systeem met een klassieke ene en nulle computer bouwt,
dat die kwantumcomputer nadoet en ook de mogelijkheden van die kwantumcomputer als het gaat om het breken van codes bijvoorbeeld, ja. zou ja, even naar. Het is heel, heel wel goed mogelijk dat er inderdaad een snel klassiek algoritme komt wat die grote getallen kan factoriseren. Oké, okay, Tanja, zijn jullie dat aan het bedenken, dat algoritme? So I have an escape plan to the island and I always hope to find something, but so far no luck. No. So I don't believe that, I mean, that's where we get to the level of belief that we will have regular computers, classical computers, be fast in simulating quantum computers. But it might be that we reach a threshold for at least for a long time, we'll have quantum computers being much smaller than our supercomputers. So it might be that we have a quantum computer which can do 2 to the 40, and we have a classical computer which can do 2 to the 80, and is therefore more powerful. Yeah. And so unless you have these special algorithms like RSA and elliptic curves, which are much, much faster to break with a quantum computer, for other systems, the regular computer might be the attack tool of choice anyway. Yeah. And that's kind of a question of progress in engineering. How precisely can people place atoms somewhere? How good can they do algorithms? How good can they do error correcting codes on them? So there's a lot of things coming together. Partially you see this in normal computers that the CPUs go down in the number of nanometers, so the manufacturing technology is getting better. And we will certainly see the same thing with quantum computers, but we have no idea what the speed is going to be. Yeah. How fast is this growing? Like for regular computers, we expect that the computation power doubles about every year and a half. The wet van Moore, heet yes. dat geloof ik? Yeah. Moore's law. Yeah. And we just don't know what the equivalent will be for quantum computers. We don't know how they will scale once we have them at a scaling level. Ja, maar je zegt eigenlijk, er komt een tijd dat die quantumcomputer gebouwd wordt. Die zal in eerste instantie niet zo krachtig zijn in zijn mogelijkheden als de grootste supercomputers but that's klassiek. Crystal ball. We have maar no dat idea. Gaat veranderen. Oké. Okay. Ik wilde even naar eigenlijk een heel ander onderwerp. Niet een heel ander onderwerp, maar wel de computer science die dit bestudeert. Daar wil ik het ook eens even over hebben. Want jullie zitten natuurlijk allemaal dingen te verzinnen die in principe een veiligheidsprobleem zouden kunnen zijn. Jij bedenkt algoritmes waarmee je dingen kunt kraken. Jij probeert het weer tegen te gaan. Maar het zijn allemaal dingen die met veiligheid te maken hebben. Hoe vrij ben je als wetenschapper in dit vakgebied? Mag je alles publiceren bijvoorbeeld? Harry Buurman. Dat kan ik niet zeggen. Nee, dat begrijp ik. Oké, okay, dat zegt genoeg. Nou ja. Als wetenschapper ben je helemaal vrij om... En sterker nog, dat is... Nou, je bent niet helemaal vrij. Je moet je houden aan de mores van de wetenschap. Het moet toetsbaar zijn en het moet juist zijn. Dus je mag niet frauderen. Maar binnen de regels van de wetenschap ben je vrij om te onderzoeken wat je wil. Althans, ik heb nergens in mijn contract staan, dit mag je niet bekijken. Werk je ook met bedrijven samen? Nee. Principieel niet? Of? Nee, niet principieel niet, maar op dit moment is dat niet zo. En als binnenkort dat wel gebeurt, zou jij dan wel dingen gaan ondertekenen dat je niet publiceert? Dat is een heel interessante vraag, of ik dat zou doen. Nee, ik wil graag een antwoord. Daar moet ik over nadenken wat ik dan zou moeten ondertekenen en wat voor impact dat zou hebben. Ja. Maar ik ben op dit moment... Ik kan je vertellen dat in de jaren 90, toen wij begonnen met quantum computing, toen stond de NSA op de stoep. En die waren geïnteresseerd om mijn onderzoek te sponsoren. Of ik dat ook wilde. Ja. En daar heb ik toen geweigerd, daar had ik geen zin in. Het was best interessant om dat wel te doen, maar... Daar ging had, je carrière? Had, nee, dat ging helemaal niet mijn carrière, okay. Maar ik had genoeg resources om onderzoek te doen op dat moment. En het leek me niet fijn om me te binden aan de eisen van de NSA. Ja. Erik Pol, als je... Dus, maar dat is een belangrijke vraag. En ik vind dat als wetenschapper moet je de vrijheid hebben om je onderzoek te kunnen doen. Ja. En gelukkig is dat nu nog het geval. Erik Pol, als je naar een conferentie gaat, merk je dan dat er... Nou, Harry heeft het over NSA, misschien zijn er andere diensten. Dat men daarin geïnteresseerd is? Ja, dat zie je zeker. Je ziet wat merk je daarvan? Nou, vooral zeker in de VS. Ze hebben zo'n hele grote recruiting stand van de NSA. Gewoon op zo'n conferentie, kom bij de NSA. Ja. Goeie 13e maand, altijd op reis. Ja. Dat soort dingen. Ja. Oké, okay. En hoe wordt dat in het wereldje gezien?
Ja, dat is een fact of life, dus gewoon realiteit waar je mee moet werken. Er zijn natuurlijk heel veel, genoeg mensen, zoals Harry, die zegt van oké, dat soort werk wil ik niet doen. Maar ja. Er zijn genoeg mensen die zeggen van ja, ik wil die 13e maand en ga ik daar werken. Ja, maar afgezien van die recruitment stand, dus het recruteren van misschien goede mensen die wel voor ze willen werken. Hebben ze ook een wetenschappelijke inbreng in het debat op een conferentie? Worden er presentaties gegeven? Nou, voor de heel zelden presentaties gegeven, dat soort mensen. En ja, het is heel moeilijk. En dus waar ze echt mee bezig zijn, gaat ze nog niet vertellen. Dus als ze wat vertellen, dan moet je er ook altijd rekening mee houden dat het heel selectief is. Ja, ja. Dus ook als zij die quantum computer hebben, zullen ze glashard beweren dat ze hem niet hebben. Ja, ja, ja. Ja, dat is natuurlijk ja. Tanja Lange, op conferenties, merk je daar iets van? They come to you and ask you, so what you're working on? Dat is de standaardvraag. They ask you, but they never tell. Okay. So, I mean, these are the people who are sitting there with the big ears. And they suck up everything they can get. It's actually very interesting with those booths. I mean, I've been traveling to conferences in the US. I think it's in security conferences, the NSA is much more present with booth. In crypto conferences, we have them as normal participants. And prior to the Snowden stories, there were always some people there who were very curious about how to work there. Lots of scientists go there over the summer month. The US doesn't have summer salaries, so it's one of the normal things. And lots of the mathematicians and computer scientists in the US actually work for the NSA and therefore not so free to publish. And we do see that a lot in the academic research in cryptography. There is not much that is actually practically relevant in the States. And that's very different from other countries. So, United States is quite strange with the secret services. De publieke wetenschap, de cryptografie, publieke wetenschap in Amerika is eigenlijk ondervertegenwoordigd ook. Well, so they have a lot of research, but it's either on very concrete security in the sense of hacking, like car security or breaking naked scanners and such things, yeah. Or it's kind of esoteric cryptography. So very abstract, like the schemes for the next 20 years from now, but not because quantum computers are coming, but because they're more involved. And we have very little fundamental research. So very little about what's the next thing on the internet? No, it sounds funny. That is one of the moments where I had you gewaarschuwd. Yeah, and so nowadays, the booths at the NSA are not so well visited anymore. It's an interesting change to the Snowden revelation. Nu hebben we het alsmaar over de grote boze Amerikanen, maar hoe is dat in Europa? Merk je daar dit soort belangstelling en hoe ga je daarmee om, Harry? De belangstelling van de veiligheidsdiensten bedoel je? Ja. Nou ja, die zijn zeker ook geïnteresseerd in dit soort onderzoek. Die hebben me nog niet aangeboden om een onderzoek te sponsoren. Oh. Oh. Jou wel? Jou wel? Kan ze niet zeggen. No. Harry! So, 3DU was approached by IVD that they would like. So, 3DU is the three technical universities, and the IVD would like to collaborate. I said, I'm not available. Yeah. But does not mean that other people are not available. And, I mean, we're losing students to them and so on. I lost a student to the German service, I lost a student to the Dutch service. I mean, hey, it's for your security. Those were good students. It's bad. It's worse if bad students go there and badly secure you. So it's kind of an ambivalent situation. I mean, you want the good people to be securing you, and you want the bad people to attack you. Yeah, yeah. So IVD is kind of officially tasked with securing you, so that's okay. Once the students go to MEVD, I'll get more worried. Okay, that is the militaire inlichtingendienst. Mm. Yeah. Waarom is dat erger trouwens? All right, now it gets political. Yeah, yeah, yeah. Hey, I'm not even allowed to vote in this country. However, can I say something about the computer criminality? Yeah, ga je gang. All right, so if you don't know yet, your country is currently actually at a very important situation, namely that the Second Chamber is discussing a change in the law for the police powers. So there is the third edition of the law about computer criminality, and it's also known as the hack back law or the hacking law, so giving powers to the police to hack into your devices. And that came to the Second Chamber just the day before Christmas because, well, nobody will read the news then. And it's currently under debate. It's most likely to be pushed for a vote in April. And the parties have the right to give written inputs until Thursday. And tomorrow evening, Bits of Freedom is having the information
evening here in Amsterdam at the Bits of Freedom place. So if you are interested in this, you can still register online tomorrow, 7:30 till 8:30 or something like this. It's a discussion about this. So this goes about what can the police do to your computers? And the problems with those things is getting more into the in the area of hacking than the area of crypto, because it's the question whether the good guys will then fix your computer holes, will warn people, hey, instantly patch Outlook because there's a problem, or the other people who need to have that gap in Outlook in order to place a Trojan horse will insist on keeping it open. We have seen it in Germany where they had the Bundestrojaner, so that's the Trojan, a bad Trojan written by the German secret services, which actually had extra vulnerabilities and totally messed up everything. And so in Germany, this secret service insisted on the BSI, which otherwise would send out notifications, not sending out a notification. So they kept everybody less secure. Yeah. They kept known vulnerabilities on the computers just because the secret services want to use them. And if the German secret service can find those, the Russian mafia can find those as well. So that's the problem, that then anybody can hack your computer. Okay. And at this moment... Dat, even voor de duidelijkheid, dat probleem dat zou in Nederland ook kunnen ontstaan als die wet wordt doorgevoerd waarin de politie of overheidsdiensten de toegang kunnen, mogen nemen tot computersystemen. At least that worry exists. Ja. En daar lig jij van wakker? Beetje. Beetje. Oké. Okay. Ik wilde kijken wat er... We hebben het nu allemaal over kraakbare wereld. Eigenlijk is alles kraakbaar, lijkt het wel. Tegelijkertijd is het misschien nog niet zo ver, maar moeten we wel met de toekomst rekening houden. Dat post-quantum cryptography verhaal. Kunnen we niet nu al gewoon dan op zoek naar dingen die echt solide zijn? Systemen waar we inderdaad een sleuteltje aan jou geven en jij geeft het aan mij en daar kan niemand ertussen. Bestaan er dat soort systemen? Kunnen we dingen bedenken die echt veilig zijn? Het begint bij jou. Well, I base my life on my research on yes, we can do this. It needs lots of people to help, it needs lots of people to bang their heads against it. And I think that if we all try, and I'm very happy to see that more and more people trying, I think we can come up with something that nobody else can break. I mean, we need to quantify this. We need to say how much effort it is to break it according to the best algorithms we can come up with. Then go a little higher, and then hopefully we're somewhere where nobody will get. Mm-hmm. Yeah. En een van de dingen die daarbij een rol spelen, de wiskunde die daarbij een rol speelt, is denk ik te ingewikkeld om nu te bespreken voor een deel. Misschien kunnen we daar zo iets van proberen te zien. Maar een van de dingen die natuurlijk belangrijk zijn, is dat je het ook kunt gebruiken in de praktijk. Je kunt iets totaal fancy verzinnen, maar het moet uiteindelijk gewoon bij die supermarkt of bij die internet... afhandeling te doen zijn. Het moet niet 2,5 uur duren om een boek te bestellen. Erik, is dat een belangrijke beperking in dit soort systemen? Nee, denk in wat ik in de praktijk zie, dat vaak de beperking is dat om die mooie systemen goed in software te maken. Uh-huh. Dus we hebben op papier hele mooie veilige systemen die zonder quantumcomputer dan niet te breken zijn. Ja. Maar als je ziet als mensen dat aan gaan zitten implementeren, dan zitten er fouten in de software die uit de buiten zijn. En dat is zegt typisch de manier waarop mensen tegenwoordig binnenkomen. En dat gaat dan echt om fouten, om gewoon vergissingen? Of ja, wordt er niet fouten, goed genoeg nagedacht? Ja, dat is... we bouwen dan digitale huizen waar de voordeur goed op slot zit met een goed groot handslot. Maar alle ramen staan open, de achterdeur staat open. Of soms zit er geen achterpui in het gebouw en kun je zo naar binnen lopen. Dus we kunnen met cryptografie kun je informatie beveiligen. Maar voor ICT hebben we behalve informatie ook software nodig. Ja. En we zijn nog niet ingeslaagd om goed software te maken. Dus okay. De wiskundigen zijn veel beter in het maken van goede crypto dan de informatici in het maken van goede software. Ja, ja, ja. Helaas. Maar in dat opzicht is jullie aandacht voor dat post-quantum en het quantum, de quantumaanval is misschien wel... reëel, maar als er geen achterdeur of geen hele achtergevel in het pand zit, dan is het misschien ook wel een beetje overdreven, of niet? Well, I mean, his area of research that's, I think, coming up here is formal verification. So that's an area which is looking into how the implementation is written and will help to find bugs yeah. or
write the software that so the bugs. I mean, then always says, why do you put the bugs in the first place? So okay. Help write non-buggy software. Yeah. And I mean, with formal verification, you're getting there. Maar ik denk van ja, je moet het, niet het een doen en het ander later. Ja, moet, ja, ja, ja. Al die dingen, al die ingrediënten heb je nodig. Dat nee, waarom jij ook? Ja, de achterpui kan er wel niet zijn, maar de voorpui, als die er ook niet is, heb je helemaal niets. Dus je moet ergens beginnen. Ja, je moet. Oké. Okay. Dus, nee, een hele goede voorpui werkt vaak hoor. Dus, nee, ja, dus we hebben ook in Nederland decennia lang geleefd met dat de achterdeur altijd open stond. Dat ging allemaal goed. Dus, hè, op internet gaat het misschien ook een tijdje goed. Maar. Ja, maar op den duur wordt het toch net zo'n ruwe maatschappij als daarbuiten. Ja. Ja, ja. Dan toch even, kunnen we een voorbeeld geven van een systeem dat, we hebben het gehad over die RSA, hè, dat Gehannes met een grote sleutel die uit twee geheime dingen bestaat. En dan een heleboel hocus-pocus erbij om het tot een sleutel te maken. Dat is één systeem en daarvan hebben we het idee van dat is niet veilig. Kunnen jullie een voorbeeld wat ik kan begrijpen geven waarvan je kunt vermoeden dat het wel veilig is, of in ieder geval veiliger dan waar we het er straks over hadden. I mean, at about the same level as talking about prime numbers, and I don't tell you how you use it for encryption, yes. Yeah. So, when you have a DVD player, or nowadays your MP3, if there's any data that gets messed up, there are algorithms that fix the data. So there's something called error-correcting codes. So that was a big invention at Philips and Eindhoven back in the 60s and 70s. To take information that you want to encode and make it longer to add redundancy. You say the same thing twice, well, you do something smarter than saying it twice. You have some mathematical relations between those information pieces and the extra redundancy. And such that if any of those positions gets flipped or erased, that you can reconstruct the whole thing. So that's error correction. Now, we can use this for cryptography. It's a totally different thing. It doesn't have anything to do with number theory. It doesn't have anything to do with like big prime numbers and factorization. So it looks and smells different, and we haven't found any hooks for Shor's algorithm yet. What we do is, instead of seeing this as a decoding, we see this error as our message. Uh-huh. And then we have this code that, well, we know how to decode efficiently, but we can find the error. We scramble in a way that is basically just brute force search in order to unscramble it. So I give you a big matrix because that's how we represent those as a big rectangle of zeros and ones. And then we do some messing around with the columns, messing around with the rows that I remember how to do and how to undo. And that is the sleutel, and though. That's knowing where I come from is the key. Yeah. And if I have the nice matrix, then I can find the error. If I don't have the nice matrix, it's a really hard problem to find this. Okay, and echt, this is, echt moeilijk bedoel je eigenlijk praktisch gezien onmogelijk. This is something where we know how to give you keys that will take on a quantum computer at least 2 to 128 quantum operations. Yeah. However, that's then not in the range where it's convenient to implement. It's fast. It's actually faster than everything you're using now. But the problem is that these keys are really big. So we're talking about a megabyte of data. Now, it's efficient, it's fast, but it's not nice to send over the internet. Uh-huh. What you do at the moment when you go to a website, you're downloading and uploading keys all the time. If now your key is a megabyte, that's a good fraction of the information you actually wanted to get from that website. It's not a problem for email encryption. I give you my key once and afterwards we can communicate. Yeah. But it is a problem if you want to bring this on the internet where you use it for every single connection all the time, usually with multiple keys together. So at this moment, we are not there, so you would use it casually. You don't use it conveniently. Okay, dus dat zou misschien voor speciale toepassingen van belang zijn, maar niet in het algemeen. Yeah. Oké, okay. Nou, en daar zit weer dat praktische probleem van als je iets heel groots moet versturen, dan duurt het gewoon langer. Dat is lastig op zijn minst en misschien wel echt vervelend. Is dan jullie research bijvoorbeeld om dat idee wel praktisch te krijgen? Yep. En hoe doe je dat? Be smart? No. So come up with these things, with these big matrices in a way that they are more structured on my side, on the secret side, but the structure doesn't show through on the attacker's side.
So if I have a short, so at the moment I have to remember this whole big thing. Yeah. If I, for instance, generate this whole big thing by just knowing the top row and have then a mechanism to generate the other ones from the top row, that's a lot smaller. Mm-hmm. It's one-dimensional rather than two-dimensional. And there are proposals since a few years out that do exactly this. And then we have to look whether we lose any security. Do we have suddenly a more structured way to attack this? And if so, how much does it do? Yeah. And is it maybe still worth it for the smaller key size? Uiteindelijk is het een afschatting hoe acceptabel iets zal zijn. And so this big thing, the one with the megabyte, is something we've been studying since, well, not me personally, since 1978. And we're pretty confident in the security of it. The small thing, we've been studying for less than 10 years, and we're not as confident in it. But if we can get the same confidence in the small thing, then it suddenly will be practical. Then it's something where I can say, yep, no problem. Change the internet over to medium density parity check matrices. What? Nog een keer, heel rustig. MDBC codes. MDBC codes? Medium density parity check codes. Okay. And then do them quasi-cyclic. Volgt u het nog? Maar je vraag was of het absoluut veilig was. Nou ja, dit komt ook, een beetje in de richting. Nou, ook dit weten we niet. Ze denken dat het, of we denken dat het moeilijk is om te kraken. Maar zeker weten doen we dat niet. Ja. Er is altijd nog op de achtergrond de mogelijkheid dat dat ook niet veilig is. Is dat nou een vraag waar jij als wetenschapper dan... Nou, zij meer dan ik. Want ik hou me meer bezig met die quantumcomputer. Ja, dat begrijp ik. Maar jij probeert natuurlijk software te bedenken of aanvallen te bedenken waarmee je dat open krijgt. Onder andere. Ja, en wij denken natuurlijk ook aan... Nou, nu lijkt het erop als die quantumcomputer... Dat moet toch ook wel even opkomen voor de quantumcomputer... Alleen maar gebruikt gaat worden om codes te kraken. Maar dat is waarschijnlijk helemaal niet waarvoor die gebruikt gaat worden. Hij gaat hopelijk gebruikt worden om andere, veel nuttigere dingen mee te doen. Ik geloof er geen bal van, Harry de Buurman. Ja, maar toch. waarom geloof je dat niet? Nou, omdat ik denk dat er heel veel te halen is uit het gebruik juist op die manier van dat systeem. Nou, ik denk het niet. Want... Wat heb ik nou aan het simulatie van een kwantumsysteem? Wat kan mij het schelen? Nou ja, dan kan je misschien een beter materiaal ontwikkelen. Of dan begrijp je beter hoe een bepaalde chemische reactie werkt. Dat is veel nuttiger dan het kraken van die codes. En trouwens, waarschijnlijk zijn die codes die zij ontwikkelen, hebben we daar geen kwantumalgoritme voor. Dus dan zou die alleen maar gebruikt kunnen worden om die codes te kraken van die sukkels die de huidige codes nog gebruiken. Dus dat is niet echt interessant. Eigenlijk dat het hele verhaal over cryptografie en quantumcomputers niet zo heet wordt gegeten als het is opgediend? Nee, het is een duidelijke aanwijzing dat je nieuwe codes moet ontwikkelen. Ja. Maar wat ik interessant vind is dat je die quantumcomputer dan ook meteen kunt gebruiken om allerlei andere dingen te doen. Ja, ja, ja. In de Tweede Wereldoorlog, tijdens de Tweede Wereldoorlog, gebeurde eigenlijk een soortgelijk iets toen Alan Turing de Enigma-code brak. Toen, en Alan Turing is de vader van de huidige klassieke informatica. En hij gebruikte ook een soort hele primitieve computer om dat te doen. En de hele informatica en de computers die we nu hebben zijn daaruit voortgekomen. Ja. En die worden gebruikt om cryptografie te doen, maar ze worden ook gebruikt om een heleboel andere dingen te doen. Ja. En het is niet meer weg te denken uit ons dagelijks leven. En ik hoop dat iets soortgelijks ook met de quantumcomputer gaat gebeuren. Ja, dat zou een soortgelijke route kunnen krijgen. Ja, okay. Dus dat is wat ik heel erg interessant vind. We gaan nog even naar de zaal. We hebben nog een minuut of 10, denk ik. Vragen, opmerkingen? Even kijken, zijn er microfoons nog ergens? Ja? Even handen, ja, eerst daar. U komt zo. Oh, dan ga je toch ergens anders heen. Ook goed. Dan komt u zo. Bij mij is het kwartje nog steeds niet helemaal gevallen over de quantum computing. Ik begrijp de qubits en de superpositie en dat als je die dingen gaat uitlezen, dat het dan in elkaar stort en dat je, hè, dat je het kwijtraakt. Ik zie dat voornamelijk als iets waarmee je op een hele compacte manier informatie kan opslaan, dat je in 1-bits of in een stringbits veel meer kwijt kan dan in een traditionele stringbit. Maar hoe je dan vandaar komt naar massieve parallel computing in de quantum computer, dat begrijp ik nog steeds niet. Oké, nou. Harry Buurman. Ja, ten eerste, je kunt niet meer informatie opslaan op qubits dan je op gewone bits kunt. Dus dat is ook weer jammer dat het niet zo is. Het blijft wat vaak. De enige manier om het echt goed te begrijpen is door de wiskunde goed te begrijpen en het wiskunde goed te volgen. Want die kwantummechanica is heel erg tegenintuïtief. En
Er zijn heel veel interpretaties mogelijk. Martijn heeft ook een leuk boek over geschreven. Maar waar iedereen het wel over eens is, is die wiskunde die erachter zit. En het is dus, wat ik probeerde te zeggen, en ik blijf dus vaag, niet alleen dat parallelisme wat je hebt, want als je kijkt, dat zei u terecht, dan stort het weer in. Maar je moet dus ook gebruik maken van die interferentie. En als je dat op een slinkse wijze doet, dan kun je in sommige gevallen er voordeel uithalen. En dit begrijp ik dus heel erg vaag. En de volgende stap zou zijn dat ik naar een bord ga en probeer... college 1. We hebben geen bord. We hebben geen college 1 kwantummechanica uit te leggen. En dan maar zou je, een simpel voorbeeld te geven waar dat duidelijk uit wordt. Zou je kunnen zeggen dat in plaats van de berekeningen 1 voor 1 uitvoeren, je door die opeenstapeling van potentiële berekeningen al die berekeningen in 1 keer doet? Ja, maar dat is niet het enige, want als je dan kijkt is het stuk. Ja. Dus je moet nog een extra ingrediënt. Ja, oké. Okay. Maar die massaliteit die komt dus uit het idee dat je niet 1 som tegelijk maakt, maar alle sommen tegelijk. In zekere zin wel, maar het is dus veel gelimiteerder dan dat. Ja. Zeer veel gelimiteerder. Oké. Okay. Maar niet onbruikbaar. Voor wat het waard is. Daar was ook een... Ja, eerst even die meneer hier met iets blauws, als ik het goed zie. Ja. Oh, bedankt. Ja, misschien heeft u de vraag al beantwoord, maar de vraag was voor die nieuwe quantumcomputers, moet daar ook op een hele nieuwe manier software voor ontwikkeld worden? Of is dat eigenlijk hetzelfde als zoals dat nu gaat? We hebben een instituut in net opgericht dat heet QSoft, een research institute voor quantum software. En het is dus een hele andere manier van het ontwikkelen van algoritmen die gebruik maken van die twee principes, superpositie en interferentie. Dus het antwoord is, je hebt hele andere software nodig. In ieder geval, je kunt de oude software gebruiken als je klassiek wilt rekenen, maar als je dan die quantum effecten wilt gebruiken, moet je echt op een hele andere manier dat bedenken en gaan doen. Ja. Maar uiteindelijk zijn het wel gewoon codes die je op een schijfje zou kunnen branden, bij wijze van spreken. Nou, het zijn instructies. Die instructies zijn uiteindelijk gewoon tekst. Ja. Het is een soort tekstbestand wat je aan je kwantumcomputer dan geeft. En die gaat dan die kwantumoperaties uitvoeren. Ja. Ja. Oké. Okay. Er waren nog meer handen, zag ik. Ja? Ja, hallo. Ik zie dat het verhaal de hele tijd gaat over computers. Dat woord komt steeds terug. Bits. En begrijp natuurlijk dat het gaat uiteindelijk om het... om het versleutelen van informatie. Is het dan voorstelbaar dat je op termijn die informatie op een andere manier kan vastleggen dan via nulletjes en eentjes, maar op een nog ingewikkeldere manier, waardoor van daaraf weer hele nieuwe cryptografie kan ontstaan? Blijven we vanaf nu tot... een jaar of 200 zitten in de nulletjes en die eentjes. is er een wereld voorbij de 0 en de 1? Tanja. Well, actually, we have gone to the zeros and ones from a much richer alphabet. So if you look at the encryption like in the 30s and so on, they were using like the English alphabet and actually then the Russian alphabet, because then you can use more letters and you can kind of double occupy those letters. And it's actually a progress towards modern cryptography that we bring it down to just bits, zeros, and ones, and insist on having both of them equally distributed. There are some attempts, but so far I haven't seen any progress in them, or maybe I just don't have enough creativity to use like the reals, to use something non-discrete, something continuous, but I'm not aware of anything giving anything really secure, but I can't exclude it. We zitten eraan vast, denk ik. Of had je zelf een idee? Just connecting general... Het mag in Nederland. Er zijn gewoon nieuwe wetenschapsgebieden zoals wetenschap, waar je misschien op een gegeven moment ook aan kan rekenen. Maar goed, dat zijn gewoon hele vage associaties die ik erbij heb. Maar ik kan me natuurlijk wel voorstellen dat als je iets heel... nieuws zou vinden om informatie te versleutelen, dan versleutel je hem alleen maar, dan kun je hem daarna niet meer ontsleutelen. Ja, yeah. So when DNA computing came up, this has been again discussed and just so far
all the proposals have been not so secure. Nog meer vragen? Laatste vraag? Oh, er zijn er nog een paar laatste vragen. Daar? Ja? Ik ga hem toch even doorgeven, sorry. Wel teruggeven zo, hè? Ja, mijn vraag was eigenlijk... Kijk, we hebben het nu over encryptie. Encryptie wil dus, betekent dus eigenlijk dat je iets wil beschermen. Je wil iets beschermen. Ja. Want anders heb je geen encryptie nodig. Maar als je die encryptie nou... die encryptie... die moet je ook weer beschermen. Want hoe weet je nou... wie is degene die die encryptie verstuurt? Aha. Snap je, weet je wat ik bedoel? Komt dit kijk, uit op een vraag? Kijk, we gaan het nu over... we hebben een computer of we hebben gegevens... we hebben data, een bank of de defensie... die wil iets beschermen. Ja. Nou, daar hebben ze encryptie voor. En dan zorgen ze dus dat die encryptie zo sterk is... dat de vijand hem niet kan kraken. Toch? Ja. Dat is toch encryptie? Ja, lijkt me. Nou, maar op een gegeven moment, die encryptie, die wordt dan verstuurd... en die moet dan alweer ook opgeslagen worden. Want anders weet toch niemand hoe die encryptie verstuurd wordt? Dit lijkt me een vraag voor Tanja. De vraag is... ja, vind ik ook, ja. Als je weet hoe het systeem werkt, heb je het dan eigenlijk doorgrond? Nou, in zekere zin is er wel een punt van... als ik een hele hoop gegevens heb en ik versleutel ze, dan heb ik die gegevens... beschermd, maar dan zit ik nog steeds met die sleutel die ik ergens moet opslaan. Dus in die zin verplaats je het probleem van die data naar die sleutel en dan krijg je dat weer gedoe van, ja, ga ik dat uit mijn hoofd leren, hè, die 1024 bits RSA-sleutels uit je hoofd leren. Ja. Dat is lastig, ga je ergens opschrijven. Je moet software maken die dat gebruikt. Dus daar blijft altijd een zwakke plek zitten. Ja. Hoe goed die cryptosystemen zijn, je moet weer nadenken over hoe krijg ik die sleutels overal en hoe raak ik die niet kwijt. Dat blijft een zwakke plek. Even in de praktijk, als je het over RSA hebt, dat zit gewoon weer in zo'n chip ingebakken, toch? Ja. Ja. Dus in zekere zin ken ik hem niet eens, maar mijn computer heeft dat ergens zitten. Jouw computer heeft hem, jouw wandpasje heeft hem. Juist. Okay. Maar die moet dus niet op straat liggen, dat is ook duidelijk. Yeah. I could add one sentence to that, is that what we distinguish is like some of the data is with you and some of the data you're sending across the internet. So you're giving it to anybody who wants to have it or you store your data in the cloud. That is much more exposed to anybody than anything on your own computer. Of course, then within your own computer, you are also concerned. And then a smart card is more secure than your computer. So there's different levels as well. But I think what I care most about is like encryption on the internet, where I really give the data to, the encrypt the data to anybody who wants to see it. And I will not send my keys across the internet. Okay, duidelijk. Even kijken, ik zie nog één hand. Ja, het is zo'n mooie hand, die moeten we nog hebben. Ja, laatst is er ook onderzoek gedaan naar quantum entanglement. Dus waarbij twee deeltjes dezelfde toestand kunnen hebben. Tegelijkertijd over een afstand van 1,3 kilometer. Die cijfers maken niet zoveel uit. Maar in hoeverre houden jullie daarmee bezig? Want dan hoef je dus niet meer te communiceren. Dan hoef je alleen maar te zorgen dat de deeltjes zich op een andere plek bevinden. Nou ja, wat is precies de vraag? Of we met entanglement bezig zijn? Of je daar iets in ziet eigenlijk? Nou, één ding wat je zei klopte niet. Je hoeft niet meer te communiceren, dat is niet waar. Die entangled deeltjes zijn filosofisch en natuurkundig heel erg interessant. Maar het is niet zo dat als je entanglement hebt, dat je dat kunt gebruiken om instantaan mee te communiceren. Dat is niet zo. Dus dat is één... mythe die ik hier uit de weg moet halen. Het is verder wel, en ik heb het verder niet genoemd, maar ik noemde superpositie en interferentie. En entanglement is een derde enorm interessante eigenschap van de kwantummechanica. En entanglement komt ook inderdaad terug bij het onderzoek naar kwantumcomputers en ook binnen quantum cryptografie die gebruik maakt van die kwantummechanische effecten. Dus dat klopt. Het was in Delft overigens, hè, dat experiment. Ja. Leo Kouwenhoven. Nou, Ronald Hanson eigenlijk, nog meer. En die andere krullenbol van wie ik de naam vergeten ben. Dames en heren, we zijn er niet uit natuurlijk. Ik weet niet, heeft u inmiddels uw smartphone uitgezet en uw pinpas niet echt? Nou, het duurt toch nog even, hebben we gehoord. Ik geef eerst even het woord aan Jelle Reumer, onze slotcolumnist. Jelle Reumer.
Vorige week vierden we Darwin Day. Op 12 februari 1809 werd de Engelse godfather van de evolutiebiologie geboren. En sindsdien is die dag een beetje speciaal. Hashtag Darwin Day, dan begrijpt u het wel. Wat heeft dat met encryptie te maken, zult u denken. Maar vergeet niet dat nothing in the world makes sense except in the light of evolution. En dit dan vrij naar Dobzhansky. Ik moet bekennen zelden zo'n mooi voorbeeld van het verschijnsel parallele evolutie te hebben gezien als vanavond. Want encryptie en kraken zijn als water en vuur, als yin en yang, als kat en muis, als wet en bandiet, als NAVO en Warschau-pact, als God en het Flying Spaghetti Monster. Ze bieden tegen elkaar op, houden elkaar in evenwicht en kunnen in zekere zin niet zonder elkaar. Het gaat dus over encryptie en kraken. Kinderen encrypten graag. Of is het encrypteren? Dat weet ik niet het juiste werkwoord. De Vandalen gaf daar geen uitsluitsel over. Maar kinderen encrypten graag, zo is mijn herinnering. Ze schrijven dan geheime boodschapjes aan elkaar door alle letters van de woorden om te draaien. Of ze maken er cijfers van volgens het recept A is 1, B is 2, C is 3 tot Z is 26. Sinds de uitvinding van de computer kun je dat soort grappen geautomatiseerd uithalen. Het is leuk, maar niet effectief, want het kraken gaat even gemakkelijk als het maken. De term encryptie komt van het Griekse krypton, wat verborgen of geheim betekent. In een cryptogram worden de woorden in verborgen betekenissen aangeleverd. En dat is dus cryptisch, zeker voor een beginneling. Het Griekse oerwoord vinden we ook terug in de crypte. Een kelderachtige ruimte onder het koor in middeleeuwse kerken. Daar worden de restanten verstopt van heiligen of bisschoppen of koningen en hun familie. In Delft ligt onze eigen koninklijke familie in een crypte. Eigenlijk is dat de echte betekenis van het woord encryptie. Iemand die is overleden in een crypte stoppen. Maar dat terzijde. Het gaat hier over versleuteling van boodschappen om te voorkomen dat iemand voor wie de boodschap niet bestemd is, deze toch kan lezen. Ik ben evolutiebioloog en heb uit dien hoofde geen enkel verstand van codetaal, behalve die van DNA, maar wel van co-evolutie of parallele evolutie. Bij zulke evolutie zien we dat twee soorten die op een of andere manier iets met elkaar van doen hebben, beide evolueren op zodanige wijze dat hun relatie intact blijft. Dat kan bijvoorbeeld een prooi-predator relatie zijn, of een bloem-bestuiver relatie, of een parasiet-slachtoffer relatie. Als je een kleine prooisoort bent en je wordt belaagd door roofdieren, zorgt de evolutie ervoor dat je groter wordt en dus te groot om te worden verschalkt. Vervolgens echter wordt het roofdier ook groter. Daarna moet je zelf weer groter worden en zo gaat het een tijdje door tot de grenzen van de groei zijn bereikt. En dan eindig je met enorme langnek dinosaurussen die wel 20 ton wegen en tyrannosaurussen met tanden als steekmessen. De wapenwedloop tussen prooien en predatoren levert verreweg de mooiste voorbeelden van parallele evolutie. Hacking en phishing vormen ook een mooi voorbeeld. Ooit zijn phishers gewoon begonnen met mailadressen uit Nigeria en een taalfout in elke zin. Steeds meer mensen kregen dat in de gaten en installeerden een spamfilter. Vervolgens werden de phishers slimmer, namen een e-mailadres in Europa en filterden de ergste taalfouten eruit. De spamfilters werden aangepast. Sindsdien bootsen de phishers een adres van de bank na, ING of ABN of Rabo. Ze kopiëren logo's, imiteren lettertypes. Nu moeten we dus weer een andere defensie opzetten. En zo gaat het door. Precies hetzelfde fenomeen doet zich hiervoor bij de encryptie. Die kan namelijk worden gekraakt. En dan wordt vervolgens de encryptie slimmer opgezet. En daarna zijn de krakers aan de beurt. En dan weer de encryptie. Ik weet niet waar het zal eindigen. Vermoedelijk bij de dinosaurussen van de software. De brontosaurussen en T-rexen van de software-industrie. Zo houden we elkaar en onszelf van de straat. En aan het werk. Wat wilt u nog meer? Dank u wel. Jelle Reumer. Dankjewel, Jelle Reumer. Wij zijn in ieder geval voor het officiële deel klaar met deze avond. Ik dank nog één keer mijn gasten. Erik Pol. Tanja Lange. En Harry Beurman.
Rest mij nog u een veilige thuisreis te wensen natuurlijk. En ik hoop u over een maand, als het de derde maandag van maart is, weer terug te zien. Dan hebben we weer een kenniscafé en dan gaat het opeens zomaar over de stadsnatuur. En hoeveel rijker die is dan al dat groen ver buiten onze steden. Ik hoop u dan te zien. Kom kijken. Tot dan. Bedankt.